de partij uit een doorberekening van de AWBZ door het Centraal Planbureau. Het kabinet stelt juist dat de langdurige zorg onbetaalbaar dreigt te worden en wil daarom fors bezuinigen. Volgens de SP kan de premie voor de AWBZ zelfs naar beneden. Het Watersportverbond maakt zich zorgen over het toezicht op het water. De vereniging vindt dat er vooral tijdens de zomermaanden te weinig agenten worden ingezet op meren en vaarwegen. Het is een reactie op het ongeluk in Vinkeveen afgelopen weekeinde. Daarbij vielen 2 doden. Wel benadrukt het Watersportverbond dat er relatief weinig ongelukken gebeuren. Egypte wil het Suezkanaal op een aantal drukke plekken breder maken. Over een deel, een lengte van 35 kilometer, wordt een nieuw tweede kanaal gegraven. Jaarlijks varen zo'n 20.000 schepen door het Suezkanaal. Het weer. Veel zon, in het binnenland een paar stapelwolken, maar alleen in het noordoosten valt er nog een buitje uit. Het wordt ongeveer 22 graden. Morgen eerst zon en later kans op buien. De temperatuur is morgen ongeveer 23 graden. Dit was het NOS Journaal. Frieskenijs bij Omroep Friesland. Bij brandwachtkazernes rondom in Friesland hing het jood de vlaggen heel stok vanwege het versterren van een doekerjuster. De doeker van het doekteam Heer Hugo Waard wie dwaalde maar een reddingsactie bij Koedijk in Wat-Holland doet er na elke dag net goed waard. Vanwege het versterren van de doeker had de veiligheidsregio Friesland alle korpsen vregen om de vlaggen bij de kazernes heel stok te hingen. De vlaggen hingen alleen nog heel stok bij kazernes dat het jood mensen ontwerp binnen. Friese poortjeerappelboeren verwachten dit jaar een minder hege opbrengst vanwege de patatindustrie. De prijzen voor patatjeerappels binnen dit jaar leeg en daardoor verdienen je patatjeerappelboeren minder. De kans is daardoor grut dat ze azen minder poortjeerappels inkeepje voor takomier om geld te besparen. En dat had dan weer gevolgen voor Friese bouwboeren, zoals boerenorganisatie LTO Noord. Ongeveer 1/5 van alle Friese poortjeerappels is bedoeld voor de patatindustrie. De Intercity van Ljouwert naar Utrecht is juist bij Den Dolder bekogelen met een grote glasplaat, meldt de politie. Hoe bekenden hebben de glasplaat uit een wachthokje in het plak sloopt en naar de trein smieten. De trein werd daarna stilzet. Passagiers moesten oerstappen in bussen. De politie is nog op zoek naar de dierders. Het tjoegen wordt vregen haar te melden. 12 Jouwers binnen rond de nacht oppakt in Snits voor verschate mishandelingen. Een 20-jarige verdachte had in een café in de Lietse Kerkstraat een vrouw van 20 uit Snits slaan. De man is op grond van tjoegenverklarings oppakt. De Jouwer hielp op dat een paar gram cocaïne bij hem. Dat is in beslagnam. De 20-jarige Jouwer is ook oppakt. Hij zou op de Westersingel 2 malje slaan. Waarom te dat dier, dat is net bekend. Het waar geregeld zinnen van de middag. Het is van 23 graden en de wind is zwak en komt uit het westen naar het noordwesten. Morgen is het nog zinnen. Letter op het dag wordt er verwacht. Het wordt morgen van 24 graden. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen, kom je het beste uit de bus. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjog op recycle.nl/Leeuwarden. Kom nu langs bij AWD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke AWD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwe-twingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Bij
Bij Lidl krijg je zin in de zomer. En in de lekkerste verse vleesspecialiteiten voor op de barbecue. Zoals speklapjes, barbecue-schotels, spiesjes, worstjes. En met elk stukje vlees spaar je direct voor een gratis barbecuepakket van maar €4,99. Haal nu je spaarkaart in de winkel. Eindelijk zomer. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Zonnige strandvakantie? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zinnige Sanusi wasmachine. Mijn 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaiing, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Zorg uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strekbedaar. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommersbee Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Joride al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strekbedaar. Wat dan rook er net correct waarom van het Ameland, mooi naar het scootjes hielden. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij vanzelfs een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziekje uit in het schap voor jouw supermarkt. Wiersma Tenten en Partyverhier het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Zeg op wiersmatenten.nl. Hallo, lekker stad. Bennerie de boer, goed en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Het is Simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seyens. De section skippers van de IFKS die lezen klaar voor de start van de derde wedstrijd. Maar komt er wel een wedstrijd, want de start op de Hegemermar is voor onbepaalde tijd uitgesteld. Tussen al discussies waar ik verslagjouwers Jan de Jong en Aukie de Hoop. Ja, hoe lijkt dat er, maar die onbepaalde tijd? Wat maar we ervan verwacht zien? Nou ja, dat we hier tot 4 woorden dobber kennen zonder dat er een start is. Zo slim, Jan. Lekker is dat. Ja. Nou, zo slim. Die zit hier heel mooi, hè. Maar ja, dat centje straalt mooi en zo dan komt er een siegertje. Dat was het Sion's, Jan. Wat zei je? Dat was het Sion's, Jan, of net al? Ja, natuurlijk. Maar ja, goed, de wedstrijdcommissie die vindt het te min win. En daar gaan ze op zelfs het regeliek aan. Nou komt er een heel beetje bewolking, komt er even wat onschadelijk en daarin zit natuurlijk ook een liets brieske. Maar ik denk dat ze het nog even oude waardje dat er een beetje meer komt. Dat hier we bij de lietse A, hier we dat ik. Maar vanuit de kant van Starum, zeg maar vanuit de Fluizenkant, daar komt een beetje bewolking, jongen. Dus dat kan wijzen dat er aan een windje in komt. Dus ik denk dat misschien nog een 10 minuutjes of zo. Dat ze denken van wie beginnen haast. Want ze staan al druk in peteer op het startskip. Maar er komt nog een heel licht brieske, maar niet correct. Voor de officiële tijd om het te starten. Ja, weer er totaal geen win. En lijnen ze te truwen en te druwen. Zeker heerskop liet hem al naar de startlijnen te drukken. Terug aan boord. Ik denk van ik maak er al op tijd waar dat er al wat gebeurt. En dat koert dus nog omdat ze nog net in die tijd zitten van de startprocedure. Maar het is uitgesteld en het kan uitgesteld worden onder bij 4 woorden dus. Nou, laten we hopen dat het stilte voor de storm is, dat er aan zijn toch een mooi brieske opstekt. Bij het wolactiviteit is dat is verhaal. Zelfs in Serhusterveen, daar ben de vrouw je ontfietsen Koos Willing. Ja, win of geen win, dat fietsen dat gaat wel terug. En dat betekent ook dat die vrouwen nou bij de koers binnen. Ja, bij die 60 kilometer van het rondeboord, dat gaat nog eens naar 20 daar.
Nou, de vrouw die het geweldig actief is ik bekend van het reetrieden, marathon, lange baan. Ze komt uit Gieten bij Janneke Ensing. Die had 4 van de meeste punten pakt in nota. Want dat is zelf ook een protoboeziel te verzinnen. Hoe vaker als je eerst door de streek komt en een rondje, dat smiet weer op. Er zijn premiesprints bij. Maar dat moet zijn we Anouska Koster. U zou gaan Anouska Koster van de Westerrijn. Die doet ik aardig goed mee. En nog een grote naam vanzelf in het Nederlandse hutfietsen is Vera Koedoder. Die dik geweldig vervorend zit. Dus een ploeg van zo'n 24 vrouwen. Steeds maar het hele peloton bij elkaar. En alles wat erachter riet, dat is al kansreis. Maar ja, nota zeggen dat het een spektakelkoers is. Dat bepaalt nog net. Maar ja, we gaan nog 20 rondjes te gaan. Titel, omdat ik het goed zei, hè? Bachman, Turner en Overdrive. Klopt die? Helemaal goed. Helemaal goed. Oké, maar You Ain't Seen Nothing Yet. Het jontje 74. Koos, Wieling. Hey, wij kregen een sms binnen, Koos. En David zei, Koos, de Giro is roze hier en net PS. En de kolk het hele gevaarlijke stien. Dat zou het Willem B. Was daar even op reageren? Jawel, maar die kolk laat er ook prachtig mooi bij. Dat is Perilien is het alweer, is er op na inkwam. En dat het droeg waar is, dan is het helemaal net gevaarlijk. Want het begin kan zijn, het laat er helemaal in. En als je dan van de kolk uitdraait, kom je op die Jan Binnenslingen. Dat is een prachtig mooi stukje asfalt. Nou, daar is ook niks mis mee. Nou, er zitten wat bochten in vanzelf. Maar het parcours het laat er heel mooi bij. Daar is niks mis mee. Dus daar hoeven we net zwaar genoeg te maken zien.
Ik zit op de tribune, rechts over de jurybus en het podium. En bij mij zit Elma de Vries, bekend van het marathonreedrijden, van het lange baanreedrijden en ik van het skileren. Ja, en krijgen we weer met Duitsland. Ja, inderdaad. Daar hadden we het Europese kampioenschap. Dus net gisteren thuisgekomen. Ja, nou, dat wil ik direct zeggen, maar ik wil eerst naar het fietsen daar. Door fiets natuurlijk wel een protte, als training. Maar eigenlijk nooit in wedstrijd verbonden. Nee, ik heb een jaar of 10 geleden denk ik zo'n dikke bandenwedstrijd meegedaan. En toen waren we met 2 deelnemers, dus moesten we ook gewoon bij de licentiehouders rijden. En dat ging op zich wel goed, maar ik heb eigenlijk elke week al een wedstrijd. En om dan ook nog erbij te gaan fietsen, wordt een beetje veel. Ja, maar toch een beetje om te zien. Hoe fietst het? Ja, ik vind het mooi om te zien. En, een mooi klein rondje. Ze komen vaak langs, dus je ziet veel van de wedstrijd. En een gezellig sfeertje hier in Zuidhuizenveen. Ja. En een van die collega's bij het marathon en bij de lange baan, Janneke Ensing, geweldig actief hier. Ja, inderdaad. Die is lekker bezig. Ja. Alle premiesprints pakt ze zo ongeveer, dus dat gaat prima. Ja, het is voor een topsporter toch ook wel aardig om wat boeziel te verzinnen. Ja, precies. Dat is tegenwoordig ook wel nodig, zeg maar. Ja. Even de WK in Geisingen in Duitsland. Als Nederland, als ploeg, hij met heel goed in, of net? Ja. Net niet zo goed als vorig jaar, maar toen hadden we natuurlijk het thuisvoordeel. En er waren een aantal toppers die ontbraken wegens de World Games. Maar we hebben heel veel medailles gehaald. En ik ben blij dat ik Manon Kammerga daar een beetje bij heb kunnen helpen. Ja, Manon Kammerga, 6 medailles, 2 goud onder oren. Hij nou als team, het zag goed in dat Manon oogste koer. Ik denk het wel. Als je bijvoorbeeld een voorbeeldje is de puntenkoers op het wegparcours. Waar onze tactiek van tevoren was. Er is 1 hele sterke Italiaanse. Die is ook wereldkampioen op dit onderdeel. Lolo Brigida. En die is gewoon, lijkt bijna onverslaanbaar. Maar we hadden afgesproken dat Manon de eerste 2 sprints volle bak zou gaan. Gewoon proberen om die punten te pakken en vast een klein voorsprongetje op te bouwen. En daarna zouden Irene Schouten en ik om zijn beurt een paar keer gaan. Zodat Manon even uit kon rusten. En Lolo Brigida toch de punten niet kreeg. Nou, dat werkte eigenlijk perfect. En uiteindelijk kwamen ze op gelijke punten uit. Maar was Lolo Brigida net voor haar op de finishlijn. En won die. En werd Manon tweede. Maar tactisch gezien hebben we dat gewoon heel goed gespeeld. Dat was een hele mooie wedstrijd. Ja, en hoe hebben we met de marathon ompakt? Die Manon wel won. Ja, wij waren met een relatief groot team, 7 dames. En we hebben gewoon heel veel aangevallen. Ik ben zelf een aantal ronden weg geweest met een Portugese. Nou, waarvan ik eigenlijk wel wist dat ik die zou kunnen pakken in de eindsprint. En Manon Kammerga, Bianca Roosboom hebben ook heel goed afstoppend werk gedaan voor mij. Maar op een gegeven moment dacht de Duitse ploeg toch van dit wordt een beetje gevaarlijk. Die heeft me dichtgereden. En toen heb ik gewoon nog een aantal keer heel hard aangevallen. Gewoon om concurrentie moeten maken. En dat Manon in de sprint af kon maken. En dat lukte goed. Ja. Maar in Almere, bij het vorige EK, werd je hem nog meer succes in. Dus was het al. Destijds stond ik op het podium. Is het dreig voor jou om die voor te zien? Alles in het dienst van Manon Kammerga rijden? Sportief gezien niet. Kijk, ik ben dit jaar misschien iets minder dan vorig jaar ook. Ik had meer moeite met het parcours, met de baan. En in dat opzicht, kijk, het gaat erom dat we als Nederlands team gewoon goed presteren. En dan kan ik me ook helemaal wegcijferen. Het enige wat ik daarbij niet in mijn achterhoofd moet houden, en ik heb dat goed uit kunnen schakelen, maar is wel dat ik zelf het podium moet rijden om mijn A-status van NOC-NSF te behouden. En daarmee mijn maandinkomen te behouden. En, daarom was Manon ook zo hard voor mij aan het werk op de marathon. Want die weet ook van dat het voor mij belangrijk is. Ja, dat lukte dan niet. En dan gaan we gewoon weer voor de winst voor Manon. En zo werkt het nou eenmaal. Oké. We sluiten al aan. EK zit erop. Wat nou? Even kalm, even rijsten? We hebben deze week eigenlijk rust gekregen. We mogen gewoon, als we willen trainen mag dat, maar we hebben geen programma meegekregen. En dan vanaf komend weekend beginnen we gewoon weer en gaat de voorbereiding op het WK. Want dan moet ik daar top 8 halen voor de A-status van NOC-NSF. Daar zitten ze wel een beetje druk op. Er zit zeker een beetje druk op, ja. En, maar ja, goed, het hoort erbij. Ja, en verduidelijk je, het WK is wanneer? Begin november in Argentinië. Ja. Mooi antwoord. Ja. Dat is het leuke, hè, voor sport, op topniveau. Dat is absoluut het leuke. Ik bedoel, ik heb al heel veel van de wereld mogen zien. En hele mooie dingen beleefd. En dat is zeker een van de voordelen. Ja. Laatste vraag. Jong, best die Jong nog uit de profs rijden? Ik denk het niet, nee. Okay. Waar wint er Jong?
Oh, ik heb geen idee. Ik heb de startlijst ook niet gezien, dus ik zou het echt niet weten. Nou ja, de gele trui van de Tour de France riet hier, Nibali. Ja, precies. Maar ja, 3 weken lang elke dag koers is wat anders dan 1 avondje hier. Hè. En, ik kan me zo voorstellen dat het voor de organisatie heel mooi zou zijn als hij wint. Dat geeft wel wat cachet aan de wedstrijd. Maar ik hoop dat de rest het hem heel moeilijk maakt. Oké, bedankt hè. Oké. En wat ik wint, Koos Wieling, destina zijn 2 vrouwen op het scafot die het even te mooien. En de Jerwaans nog van wat ze vinden, hè? Dat is dat zijn. Ik weet het of Koos het toch jij, maar ja, we draaien even een plaat die te onvredig is. Want dat kan, hè, als je sms'en, dan kun je naar 06 20 4 en dan kun je nog eventjes een mooi plaat onvredigen. En zat die dus ook Willem B. Hij stelt ook nog even een vraag om Koos. Of hij joeg hem even een tikje op de vingers. Salsa tequila. Nee, maar dan toch al je Spaanse woorden achter elkaar zetten... en dan ga je zo'n hitje maar salsa tequila. Anders Nielsen, wie dit? Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Ja, tequila en salsa, dat zal net van toepassing wezen op de vakantiebestemming die wij joodziekje in dus crypto-paspoort. De cryptische omschrijving van zo'n vakantiebestemming. Je weet het, als je het antwoord weet, dan kun je dat mailen naar pas@omroepfriesland.nl of sms'en naar 0620 499 Dit is de opjefte van Joet. Ik hoort zo van deze heerlijke oranje ijsko, maar die heerlijke remige binnenkant, wat toch het mooie waar in dit plak, raadt er gauw. Ja, dus ik wil Spaans bij, dacht ik. Had je een idee, Roland, wat dit is? Ja, ik heb een idee. In ons zie ik het waarschijnlijk ook wel horen, want
Deze ijskoos die leest standaard buis in de vriezer. Oh, shit, dat is Met een gek op. Ja. En nooit mij nog 3 oren. Ja. Het valt nog net aan. We hebben nog net zo'n heel soort goede antwoorden binnenkregen. Dus ik zou zeggen, laat je grijze cellen en eens even kraken, mensen dus. Want ik zou zeggen, mensen die het al wat langer mooi gaan als Joet, die weten toch wel wat er is ijsko betjut. Er is echt een die stuurt een fantastisch mooie sms. Ik weet het. Het is... Ja, dat zit ik net verklappen, maar dat vind ik mooi. Oké. Dat enthousiasme wat eruit komt. Nou, prachtig. Pas@omroepfriesland.nl of sms 0620 4 1 of we laten hem nog even jaren. Ik hoort zo van deze heerlijke oranje ijsko, maar die heerlijke remige binnenkant, wat toch het mooie waar in dit plak, raadt er gauw. Om jou verjouwen, dan spelen we de paspoortcontrole. Je hebt nog even de kans dus om mij te doen. Pas@omroepfriesland.nl of sms 0620 4 Dit is muziek van Chickens Go Mad. Keep a lad from the school for the years and every year's store. Ik keep a lad van die mijn begrip voor goed en ziel. En daar wie het stoot. Mij wat leefde en die moosje. Door dat is dippie met die moosjes. Het houdt net op. En dank Famke. Het houdt net op. En dank Famke. Wat is dat mooi, dat is van die hand. En het viel niks zo goed. Wat is dat mooi, dat is van die hand. Toen ik nachts de eigen dicht hier en mij afvreden hoe het werken zou. Zonder die. Alles moest ik al in het waan. Zelfs de dingen die ik jette niet. Maar jouw fleur stond me nader op. En mij die leefde heel en al in top. Het houdt net op. En dank Famke. Het houdt net op. En dank Famke. Wat is dat mooi, dat is van die hand. En het viel niks zo goed. Wat is dat mooi, dat is van die hand. Koest me beter dan dat ik mezelf koer. Voor mij is een manier die ik hebben voer. Het houdt net op. En dank Famke. Het houdt net op. En dank Famke. Wat is dat mooi, dat is van die hand. Wat is dat mooi, dat is van die hand. En het viel niks zo goed van binnen. Wat is dat mooi, dat is van die hand. Er viel ik ruimig van. Wat is dat mooi, dat is van die hand. Wat is dat mooi, dat is van die hand. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa.
get in line y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. I'm well on my journey, biggie, biggie mama, one A to Z. My sister's all on my journey, biggie, biggie mama, from east to west. My tea, waka, waka, my eh, eh. Waka, waka, my eh, eh. Send this in some Zimbabwe, yeah. 'Cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tango, eh, eh. Tango, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tango, eh, eh. Tango, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. This time for Africa. This time for Africa. We're all Africa. We're all Africa. Het wie de plaat van het WK in 2010 doet wij het extra goed dienen, maar Nederland. Wakka Wakka van Shakira. Omroep Friesland, Zimmer in Friesland. En als je de televisie erbij on hebben, dan kun je zien dat er wat gebeuren staat bij het scootjesiel op de Hegemen. Maar geld praat dus bij. Dus kunnen we starten? Nou, wie zitten er in elk geval in? Wie binnen net starten? Safir is nog net. Het is nog een 2 minuutjes nevens mij. Had ik dat zo op het klokje wat lees. En dan leidt iedereen, zie ik het natuurlijk, die startlijn er wel op. Die brultrek wat aan. Zeker Heerskop zei, want die kreeg een red vlagje in het wand hingen. Waarom, weet ik net. Misschien vindt er dat de start er net goed in leidt. En dan weer wel even mooi om te weten. Dus de deputaire zit poepjes die even in van de skatten in elk geval. En dat is altijd wel even alleraardigst om te zien natuurlijk. Want jou binnen dat net wend. Dus wie leiden ik al een beetje plat in het boordje tegen. Maar het jagen weer wat een goede kant uitrichten. En die jaren dat het nog 30 is. En ja, dan is het dus nog 1 minuutje. Dus wat dat dan gaat, zit iedereen er nog een mooie en achter. Maar ja, de wien is net heel hut. De wien, ja, boppen eerlijk huizen. En die kant uit hing de mooie tjustere loft. En zo nou dan is er even een vlaagje. Maar dan word je natuurlijk net 4 van die startlijn al wijzen. Dat zei ik van de morgen bij de liedzaak heel mooi. 5, 4, 3, 2, 1. En dan is nou nog 1 minuut. Dus we gaan naar 1 minuut. En dan duwt iedereen heel stadig on je naar die startlijnen daar. En dan leidt je helemaal boppen in. Dan leidt dan Jelle Talsma. En die leidt krijgt wat heuger als Tony Brundel. En die leidt uiteindelijk wat stil op die indringtonnen. Maar daar is dan een lidsgatje. En dan denkt Jelle van, nou dat gatje waar ik dan krijg wel in te gaan. Want het vakje van Tony Brundel, van de Lidsalies uit de Gasmer. Die kent het water hier natuurlijk hartstikke goed. Die valt dan ik nog wat bij het lintje om de gang wat op te pikken. Want dan leidt die startlijn leidt er toch heel skraal bakboord in. Heel skraal bakboord in. En dan zie ik naar onderen daar leidt dan de jonge Rijn, daar leidt Eerste Maar. Daar leidt de Striet, daar leidt helemaal onder de tugen van Willem Zwagen en de Grietse Ulbes. En dan leidt zeker Heerskop, leidt hier in de midden. Leidt hier een beetje vrij. De kampioen van Vliedend hier, daar zit net vol om hem heen. Daar leidt een Arend Wisse de Boer, leidt erachter. Maar dat kan in elk geval. 4, 3, 2, 1. En dat is dan het scot. Dat is dan het startschot. Ja, en dan zie je goed de lijnen. Er is net 1 op de startlijnen. Ze lezen degene die er een test bij lezen, die lezen er wel een liedje 40 meter op zijn meest touw. En dat is onderin dus die jonge Rijn en Eerste Maar. Dat is in de midden, is dat zeker Heerskop. Met Arend Wisse de Boer. En dat is in de boppen in Jelle Talsma met Tony Brundel. Maar ik eet gewoon. En dan lezen al die skippen lezen hoe bakboord. En die kan bakboord de startlijnen net bereiken. Ze zullen alle jaren in dezelfde lijn van de startlijnen van
boppen naar onderen taal, want ze kunnen hem uiteindelijk net onzielen. Dat zullen we bij Jelle Talsma aan boord, bij die jonge Jan heel goed. Daar lijkt iemand op het voordek die de wien een beetje jongen jouwt. En ik zie nog verder naar onderen taal. De jonge Rijn, ja, kan die dan die onderin, helemaal bij die laatste tonnen, kan die dan die start wel onrennen. Want er is nog steeds net iemand hoe de startlijn heen. En dan zie ik nog eens even naar het startskip, of er ik nog wat dienen wordt of net. Er is wel wat beweging, maar wie had startskot gaan. En dan krijgt nou zeker Heerskop krijgt een lietsvlaagje bij Arend Wisse de Boer hier in de midden. En dan drieën die. Ze staren gewoon naar die startlijnen en dan kan Erik Jonker correct misschien die onderste starttonnen onrennen. Maar een eerste maar en daar achter de strijdbaar. En dan krijgt nou zeker Heerskop krijgt hem wat rommer. En dan zoek wel eens wijzen kennen dat die als eerste over de startlijnen is. Met Erik Jonker, alleen dan leidt zeker Heerskop in de midden. Met Arend Wisse de Boer, want die krijgen nou even wat rommer dat ze wat opstekken kennen in de wien op. En dan ben dit een start en dan is Jelle Talsma is nou ik over de startlijnen. Dan gaat nou eerst maar. Ik scrap je bij die onderste starttonnen. Gaat ik hoe de startlijnen heen. En dan kan nog een Tony Brundel en een Michiel Kalsbeek en een Makem die er wat onder lezen. Ja, die kennen dan nog amper die startlijnen. Mij een Jeroen de Vos kennen die uiteindelijk. En ik vrouwtje Meijer. Die kennen nog steeds net die startlijnen bakboord bereiken. Ja, dan zou je Alfred je warm draaien. Je dan net even een stuwbord slagje omhoog. Maar ja, dat hing het natuurlijk van die boppen wie ze tonnen af werd die leidt. Ja, en die leidt je dan natuurlijk een heel eind de Marien omheen. En wie met het bakboord om, wie hebben een Olympische baan. Liek als Meidelietse A. Maar hier uit de middenweg krijgen zeker Heerskop en Arend Wisse de Boer van de Gediek, die juist er dus net meidwaan mocht omdat ze verkeerd wien, krijgen een siegentje. En dan beschikken die natuurlijk, maar daarachter nou Tony Brundel die hem ik wat rommer krijgt. En dan lijkt je het in het midden even wat meer wien als bij de uiteinde van de startlijnen. En ik als zeker Heerskop en dus een Arend Wisse de Boer lijn er beter bij. En dat liep het nou ik, dat Tony Brundel daar een beetje ontsluiting bij vinden kan. Hey, en Gjold, wat is dit? Want ik zie hier al meestal maar een protestvlagje voor de finish gaan. Nou, hoe de start gaan. Ja. Nou, ik denk dat ze het er net mee eens zijn hoe de startlijn leidt. En dat zeggen we, ik al voor de start zeggen we dat even bij zeker Heerskop die hier direct een rode vlag in hingen. Dus ik denk dat Willem Zwaga, zo willen ze het net mee eens wijzen kennen hoe de start erin leidt. Ja, en wie binnen uiteindelijk al een keer starten. Ze gaan niks dienen op het startskip. Het is er net uitskerten als wat ik maar meer dat ze zitten van wie vindt het ik net goed. Maar het bier, een schrale, hele schrale bakboord. Ja, uiteindelijk leid je de stuurboord inverzeild. Maar er wie net iemand die te dienen. En joh, willen mij dit lichte waren, willen joh ik net de volle draaien. Nou, wie zullen het zien waar het eerste bij die boppen wie ze ton is. In elk geval een Jelle Talsma. Die heeft nou hier een voet. Stuurboord gaat die voet. En daar komt dan Robert de Jong komt er dan bakboord aan. Maar die gaat er gewoon achter het deel. Ja, en de enige denk ik die het een beetje goed uitpakken. Want daar leidt de wien. Dat kon ik nog wel Erik Jonker wijzen. Maar ja, die lijkt nou stuurboord. Gaat die voet. Die had een liedslagje bakboord maken. En dan gaat die eerst stuurboord. Nou ik deze kant op. En kan dan een Arend Wisse de Boer of een Sikke Heerskop. Ja, want die leest een bakboord. Kennen die daar dan van Del? Als krijgt hij hem, krijgt even rommer. Wie ben in elk geval starten. En we gaan op bij naar die Bobbenwiese Tonneta. Ja, en Willem Zwaga. Denk ik dat hij wel eens een protestje gaat kunnen zoeken in de wedstrijdcommissie. Piraten van de zee zijn altijd eensgezind. Kom met ons en vaar maar mee. En samen staan we sterk, dan voelen wij ons één. Kom met ons en vaar maar mee. Hier aan boord zijn we gelijk, al ben je arm of rijk. De vrijheid is je loon. Onze wereld kent geen grenzen, onze reis is eindeloos. Kom met ons en vaar maar mee. Geen storm die ons kan scheiden, echt niets drijft ons uiteen. Kom met ons en vaar maar mee. En volg je onze weg, begrijp je wat ik zeg?
de vrijheid is geloof. Wij zijn vrij, vrij als de wind. Wij zijn vrij, een eensgezind. Wij zijn vier onafscheidelijk, schaamloos en trouw. Ja, wij zijn vrij als de wind. Hier aan boord zijn we gelijk, al ben je arm of rijk. De vrijheid is geloof. Wij zijn vrij, vrij als de wind. Wij zijn vrij, een eensgezind. Wij zijn vier onafscheidelijk, schaamloos en trouw. Ja, wij zijn vrij als de wind. Vrij als de wind. Wij zijn vrij, een eensgezind. Wij zijn vier onafscheidelijk, schaamloos en trouw. Ja, wij zijn vrij als de wind. Ja, dat jet is een programma dat het scootjesiel een centrale rol inspeelt. Vrij als de wind van Ancora. Wet wat Joet Ekkorha is verzels dat het fietsen is Rusterveen. Koos Wieling, 6 rondjes nog, de vrouwen. Zoals rondjes, ja. Het scorebord dat had Saans die balans komen. De kopgroep, want we gaan kopgroep. Ja, hoe is het mogelijk? Het weer toch een vrij vlakke koers. En toen het rondeboord op 12 stier, toen gingen een vrouw die naar de nut. Ilona Hoeksma van de Luxwoord. Onder snel nog tweede achter Roxanne Kneteman op de Bosberg in Appelskeer. Leonie Lubbingen van Drachten zit in het kopgroepje. Masja Pijnenborg uit de Waalwijk. En Simone de Vries uit Oud-Lemmer. Alde Lamer dus. Nou, 3 Vries in die kopgroep. Alleen nog de vastsprong is net al te groot, ja. Dat houdt maar 15 tellen wel op. Dus maar die 6 rondjes, nou nog 5 te gaan. Is er nog van alles mogelijk, want de peloton, mooi Vera Koedoder, mooi Janneke Ensink, mooi ik Anoushka Koster zelf. Nou, die kan dat godzien nog wel eens dichtreden. Ja, had die vrouw goed gewerkt en dat doet ze op dit stuit. En dan ben ik een aantal die zitten bij elkaar in de ploeg. Ja, dan is het een soort van ploegentijdrit door het parcours hier van 1500 meter. En dan zullen ze wel eens voortblijven kennen. Nou, het gaat steeds iets worden. Dit is nou nog zo'n zien tellen. Dus ik weet het nou te betwijfelen. Had Ilona Hoeksma, Leonie Lubbingen, Masja Pijnenborg en Simone de Vries uit de greep van het peloton komen en blijven. Want het peloton, dat is nou op stoom. Ja, wij draaien hier fysiekplaten. Daar roepen we krek voorop. Dat kan via hashtag Simmerviertje een keer even een plaatsje onvregen. Of via de sms of ja, de mail. Neem maar op, alles kan. En straks kregen we een fysiekje binnen voor de vrouw die te treden staat in het algemeen klassement van de scootjezielerij, de Grutte Aas. Dat is vrouwtje Ozinga-Meijer. Want Team en Jan die wil graag When the Lady Smiles van de Golden Earring. Nou ja, dan doen we dat vanzelfs. When a lady smiles, you know it drives me wild. Her lips are warm and resourceful. When her fingertips go drawing circles in the night, and the mood is soft and sensual. And I love it. Yeah, I love it. It's the answer to all my dreams. Every time it feels like the earth is shaking. It doesn't matter. The glass is falling. I hear it shatter. Maybe it's raining. Faster and faster. Shadow dancing. Together we'll
When the Lady Smiles voor vrouwtje Meijer. Van de Golden Earring oorvregen voor haar speciaal. Hoe zou het maar de echte vrouwtje Meijer wezen? Jolt. Nou, van mij had hij net volle smile, want die leidt helemaal achterin. Heel lang voet. En die leidt, ik weet net, die leidt er nog ergens vlak bij de start. Safir leidt ze voort. En wat wiel is er nou op die Boppenwiese tonnen? Zeker Heerskop, wat ik al zei hier uit de middenwei, had een hele goede slag die. Die is ik wat langer trok Arend Westen de Boer in de Jedderweigong. Zeker had het net die. En ik zei al, Boppen Eerlehuizen hing het wat een zusterlofke. En dan komt natuurlijk ik vaak van uit zo'n wolkje, dan komt er natuurlijk ik gauwer wat de wienwei zet. Nou, misschien hadden ze dat wel heel toegesjoen, want ze komen stuurboord aan op deze Boppenwiese tonnen. Maar daar achterom makken, maar er zit een heel eind tussen. En een eerste mar, die het eerst ik heel goed uit die onderwien wij komen zoeken. Maar die is ik jeder dreven wij klapt. Zeker had het net die en die pakt gewoon stuurboord. De Boppenwiese tonnen. Er is net iemand in de buurt die een bedrijf kan. Hij leidt heel dol vrij voor. Ja, en dat beschut dat hij dus de koppositie uit die startlijnen pakt had. Daar lei ik midden op dat veld even het beste vlaagje. En dan zie ik even naar de strijdber. Juist natuurlijk Sibo Siesling al even in parteer. Die zei van ja, hij is net altijd mijn meest beste wedstrijd. Nee, dat liep het dan ik in eerste instantie net zat te wijzen. Maar ze krijgen uit die kant wij vanuit de Indiek van jouw beeltenis, krijgen we de win het gunstigste. En die Sibo Siesling, met de strijdber, leidt dus achter Makkem. En daar zit een lieke grut gat tussen, tussen Zeker Heerskop en Makkem. Maar dat hebben we hier natuurlijk in dat Boppenveld natuurlijk ik een Arend Wester de Boer en een eerste maar nog. Die dan ik bij die onderste tonnen werd, die jonge Rijn Niklai, maar die moest niet krijgen. Zwier stuurboord achter Zeker Heerskop del. En daar had ze een zaffelen bij wij joon. Maar wie zit even jaren? Want wie sjoggen? Nee, wie zeggen dat bij Zeker Heerskop een reed vlagje erin hong. En ja, die lijkt nou natuurlijk op koppositie. Dus ja, wat voor belang had hij er nou naar bij om uiteindelijk ergens in te protesteren. Want die hemmer voor de start hier die Marien. Misschien maar we dat later maar eens even naar de deze koppositie behouden. Maar eens even vrije wat voor vlagje had er erin hangen hier. En we zorgen nog steeds bij Willem Zwager de vlaggen erin. Maar in elk geval, de koppositie is dus voor Zeker Heerskop. Ja, en waar wordt het dan? Wordt het Makkem. Klaas Couperus. Die is stuurboord op die Boppenwiese tonnen aankomt. Als wordt het eerste maar. Want dan lijkt het niet aan dat die een van deze beiden het tweede plakje krijgt. Maar dan komt eerste maar. Komt bakboord aan. En dan komt uiteindelijk Klaas Couperus stuurboord aan. En die afstand lijkt het een beetje hetzelfde te wijzen. Alleen Makkem had hem justjes beter in. Die had een beetje meer gang. Omdat eerste maar nou nog steeds in het trode wien leidt. En die mag nog steeds die snelheid oppikken. En daarachter leidt dan uiteindelijk Arend Wester de Boer van de Gediek. Ja, en dan achter Makkem, dat zei ik al, maar er zit een heel groot gat tussen, is de strijdber. En al die orenskippen zitten zwier in het kruisrek om het juiste paadje naar die Boppenwiese tonnen te vinden. Want dan draaien ze hem, krijgen ze hem weer mee, draaien ze, krijgen ze weer mee en zo bloedt het. Behalve deze Zeker Heerskop en dus uiteindelijk Klaas Couperus en Gele Tarema van eerste maar. Het zal wat tussen deze beiden gaan, maar dan lijkt het me, want ik zie nog wie ben een beetje achter het tontje, had Klaas Couperus van Makkem, had hem krijgt even beter, had ik wat meer gang, omdat Gele Tarema van de eerste maand natuurlijk even nog de wien gaan moest. En dan lijkt het dat er een lietsgatje even valt en Cecile ik gewoon stuurboord tro en dan eigen ze eens even en dan wordt er wel eens even op, ja geef maar rustig tro die tonnen dat mat kennen en dan valt het gatje daar en dan gaan hun dan de wien denk ik, afzetten ze hem eerst nog een stukje dat ze Boppenwiens bij eerste maar komen. Maar ze draaien nou heel voorzichtig om die Boppenwiese tonnen heen en mij gang. Om dus voor eerste maar del te draaien. En dat zou dan beschutten. Dat maakt hem het tweede plakje hier in elk geval bij die Boppenwiese tonnen had. En dan sluit dan Gele Tarema erachteraan. Ja, en dan denk ik dat het tussen de strijdber en uiteindelijk dan tussen Arend Wester de Boer heen gaat. Maar Arend Wester de Boer die leidt op diezelfde route als de eerste maar. En daar is de wien minder. Wij hebben vanaf dat jij werd geboren bewust slechts Hollands tegen jou gepraat. Zodat jij bij de bovenlaag zou horen, die ver boven die Friese boeren staat. Al ben je dan vernoemd naar Pakenbatle, wij noemen jou toch keurig steeds Bart-Jan. Dat is voor jou best wil, dat kan je toch wel snappen. Dat elke Hollander jouw naam goed zeggen kan. Waar komt dat van, Bart-Jan? Je trekt je nergens wat van aan. Nou ben ik je toch niet opgevoed. Jij moet in de maatschappij veel meer bereiken toch als wij. Maar als jij zo doorgaat, komt dat vast niet goed. Als jij Hollands praat, dan krijg je vast meer vriendjes onder die elite importjeugd.
Je beweegt je dan meer in gegoede kringen, waardoor je zelf vanzelf ook steeds meer deugt. Voor verkering is de taal geen barrière. Een rijke luisdochter is vast voor jou bestemd. En dat is veel beter toch voor jouw carrière dan vrijen met zo'n Friese trien als Mem. Waar komt dat van, Bart-Jan? Je trekt je nergens wat van aan. Zo hebben Mem en ik je toch niet opgevoed. Jij moet in de maatschappij veel meer bereiken toch als wij. Maar als jij zo doorgaat, komt dat vast niet goed. En dan kom je zomaar thuis op Friese klompen. En je praat in het dorp met alle kinderen Fries. Je beste maat is Ruurt van Wiggelen Hondje. En op je kamertje vond ik het maandblad Piest. Je gaat van tennis af en bent nu aan het kaatsen. En gisteren kwam je met een meisje aan. En wel met Sjitske van die hassenstreupergaatsen. Verdomme, ik ben er nu nog duivels van. Waar komt dat van, Bart-Jan? Je trekt je nergens wat van aan. Zo hebben Mem en ik je toch niet opgevoed. Jij moet in de maatschappij veel meer bereiken toch als wij. Maar als jij zo doorgaat, komt dat vast niet goed. Bart-Jan van Door de Veeman, wij gaan naar Koos Wieling. Nice rustig in het fietsen bij de vrouw, je Koos. Ja, het zit erop, want die vrouw die krijgt de laatste sprint aan. En wie dat mooi ingang van de laatste ronde. Wie alles al bij elkaar. Dat wie Peronsies ervoor hinter die fjouwen weer ompakt. En dan wordt het nog bezocht. En hier op de streek doet de belklonk voor de laatste ronde. Sprong ze voort. Monique Tenninglo uit Albergen. Nou, dan denk je dat redt ze nooit in het peloton. Maar ze bleun toch een aantal meters voor. Dus die wint solo van het peloton uit deze 33e editie. Nou ja, bij de vrouw rieden we er zo lang naar net. Maar ze wint wel dus op de kolkjes Rustervingen. Monique Tenninglo van Albergen. Daarachter de sprint van de grote groep. En daar weer het Ilona Hoeksma. Al rond Snuin, dat vertel ik al. Tweede in Appelskeer. Toen ze van Roxanne Kneteman. Nou, wie ze op een tweede. Ze komt van Luxwoud. En op de tweede plak Janneke Ensing uit Gieten. De vrouw die misschien wel het meest actief is in deze hele koers. Die het vrij vlak weer. Maar ja, er is altijd een winnaar vanzelf. En dat is Monique Tenninglo. Tweede plak van Friesland van Luxwouden. Ilona Hoeksma. Koos Wieling, tegen dank. En wij komen nooit treinen weer om uit de apotheose bij de IFKS. Waar wint op de hegen we maar ontaansen. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pad van onze enorme collecties binnen Alpries, maar kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Dambeton. Verskate soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. In nij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Of de Spiekerboor in Akrum. Wat zullen we nu weer eens gaan doen? Wat zullen we nu weer eens gaan doen? De spoordeelwinkel van NS biedt uitkomst. De spoordeelwinkel van NS biedt uitkomst. Wat dacht u van een dagje naar Oude Hans Dierenpark Renen? Wat dacht u van een dagje Oude Hans... Zeg, hou eens even je snavel. Oh. Een dagje Oude Hans Dierenpark dus. Trein plus ticket voor maar €25. Kijk voor meer inspirerende uitjes op ns.nl/spoordeelwinkel. Waar ga jij naartoe vandaag? Wie? Ik? Het is geen toeval meer. Lidl is door onderzoeksbureau GFK voor de 4e keer op rij uitgeroepen tot beste supermarkt in groente en fruit. En om dat te vieren, tot en met woensdag, sperziebonen. 500 gram voor maar 49 cent. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Bakboord! Voor een Peugeot van Haima en Hielkema. Wolle een mooie dijvoet van joch naar €80. Hier is een sloep voor een waardelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert. Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Sjog op sloepverhuur, Noordfriesland.nl.
Oh, Jo gaat de klus binnen zetten, Jern. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jerveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Het rozenvolle wien. Varre, maar een broers van de kop. Van scootievaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier of meer dagen. Recreatiepark, wettersport en partycentrum De Kuilaard in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilaard, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilaard in Koudem. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Noffelijk wij in Friesland. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar 399 euro. Expert begrijpt het. Mijn woonzorg Nederland. Noffelijk wij in Friesland. Ajo, lekker slet. Verder wie de boer, goed en het joer. Het idee is dat Smilecore sterker best. Dat er in men is als verder was. En het mooie ook als Jost wat mogelijk is. En Smilecore om van de simmer te genieten. Om van alles te ondernemen. Smilecore sterker in Friesland. Rabobank. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Smilecore sterker. Rabobank. Sponsor van de Snitswieken. Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, Freddy van Tijn met het NOS-journaal. De Palestijnse minister van Buitenlandse Zaken wil dat het internationaal strafhof Israël vervolgt voor oorlogsmisdaden. Minister Malki pleitte daarvoor tijdens een persconferentie in Den Haag. Hij is hoopvol dat er een permanent staakt het vuren komt in de Gazastrook, maar denkt dat Israël daar de sleutel voor in handen heeft. Hij vindt dat de westerse landen niets doen om de Palestijnen te helpen. Malki heeft later vanmiddag een afspraak met minister Timmermans. In Den Haag zijn 39 demonstranten aangehouden bij een protest tegen de Israëlische aanvallen op de Gazastrook. De betogers gingen op de weg zitten en vertrokken niet toen de politie dat vroeg. Er is massaal politie op de been om te voorkomen dat de betogers naar de Israëlische ambassade trekken. Die is afgesloten en er is ook ME aanwezig. Bij een demonstratie 2 weken geleden in Den Haag werden ISIS-vlaggen meegedragen en antisemitische leuzen geroepen. De hypotheekrente blijft maar dalen. De rente voor een gemiddelde hypotheek van 10 jaar met hypotheekgarantie is nu minder dan 3,5%. Dat heeft de hypotheekshop berekend. Sinds de metingen werden vastgelegd, in 1965, heeft de rente nog nooit zo laag gestaan. En dat komt onder meer doordat de vraag naar hypotheken betrekkelijk laag is nog. De woningmarkt komt nog maar mondjesmaat op gang. Internetbedrijf Google scant bestanden van zijn gebruikers op kinderporno en waarschuwt de politie als er iets wordt gevonden. Dat heeft het bedrijf bevestigd na een zaak in de Amerikaanse staat Texas. Google benadrukt dat alleen wordt gezocht naar kinderporno en niet naar andere criminele activiteiten. Het was al langer bekend dat Google e-mails scant om de interesses van gebruikers te ontdekken. Het weer, er is veel zon. In het binnenland zijn er nog een paar stapelwolken, maar die groeien alleen in het noordoosten nog uit tot een enkele bui. Het is ongeveer 22 graden. Morgen eerst zon, later kans op buien en het wordt morgen ongeveer 23 graden. Dit was het NOS-journaal. Friesknijs bij Omroep Friesland. Bij brandwachtkazernes rondom in Friesland hing het de vlaggen heel stok vanwege het versterren van een doekerjuster. De doeker van het doekteam Heer Hugo Waard wie dwaande maar een reddingsactie bij Koedijk in Wat-Holland doet er alle gedachten net goed waard.
Vanwege het versterren van de doeker had de veiligheidsregio Friesland alle korpsen vregen om de vlaggen bij de kazernes heel stok te hingen. De vlaggen hingen al in een heel stok bij kazernes dat je het meest kan binnen. Frieske poortjerappelboeren verwachten je dit jaar een minder hege opbrengst vanwege de patatindustrie. De prijzen voor patatjerappels binnen dit jaar leeg en daardoor verdienen je patatjerappelboeren minder. De kans is daarom groot dat ze aan ze minder poortjerappels hier een keertje zullen vertakken meer om yield te besparen. En dat had weer gevolgen voor Frieske bouwboeren, site boerenorganisatie LTO Noord. Ongeveer 1/5 van alle Frieske poortjerappels is bedoeld voor de patatindustrie. De Intercity van Ljouwert naar Utrecht is juist bij Den Dolder bekogelen maar een grote glasplaat, meldt de politie. Onbekend hier die glasplaat uit een wachthokje sloopt en die naar de trein smieten. De trein werd stilzet, passagiers moesten oorstappen in bussen. De politie is nog op zoek naar de dierders. Ek tjoegen wordt vregen haar te melden. 12 Ljouwerters binnen al rond de nacht oppakt die snits waren verskate mishandelingen. Een 20-jarige vertochte had in een café in de Lietse Tjerkstritte een vrouw van 20 uit snits slaan. De man is op grond van tjoegenverklarings oppakt. De Ljouwerter hielp op dat een paar gram cocaïne bij hem, dat is in beslag nam. Voor de 20-jarige Ljouwerter is ek oppakt. Hij zoe op de Westersingel in snits waar mooie slaan ha. Waarom hij dat dien had, is net bekend. Het waar geregeld zinnen van de middag. Het is aan 23 graden en de wind is zwak en komt uit het westen naar het noordwesten. Morgen eerst ook nog zinnen. Letter op het terrein verwacht. Het wordt morgen aan 24 graden. Scootjeflits. Het waait net hut, maar er wordt wol zield op de Hegemermarkt. Jotte Jong. Ja, en dan heb ik een heel iets Olympisch baantje. En dan krijgen we zeggen eens even om eens heen. En dan is het een lieds draaienhoekje. En in die draaienhoek krijgen we dan natuurlijk nog een lusje van Bobbenwiesje naar de onderwiesje. En dan weer omhoog. En dan hebben we een volledig Olympische routetje even dienen. En waar leidt er nog steeds een streekwien op kop. Dat is dan zeker Heerskop. Maar de wilde wietse, daarachter had eerst maar de tweede plakje oernam van Makem. En dan had daar een wisse de boer, omdat hij uit diezelfde hoek ook eerst maar kwam, had de gong beter te pakken horen kent. En die hoorde natuurlijk ik net bij die tonnen te draaien. Dus die koe in de tjustere loft. Dan kreeg er even een vlaagje wien. Koe dan roemskoortse wien. Oer Sibo Siesling en een strieden. Dan achter de striedber leidt dan Robert de Jong. Dan Jelle Talsma. Dan hebben we de Emanuel. Dan hebben we Neves. Maak even zien. Walter de Vries. Dan hebben we de Ulbeswaga. Tony Brundel. Ja, en dan leidt Vrouwtje. Die leidt achter Jeroen de Vos nog zelfs. En Michiel Kalsbeek. En dan leidt de Grietse Ulbes. Ja, waar leidt hij eigenlijk? Waar leidt hij eigenlijk? Ja, die wordt al haast weer inhalen, trots zeker Heerskop. Nou ja, we laten het net uitdruwen, maar die leidt haast in diezelfde slag. Alleen dan, die maakt in elk geval de Bob en Wiese tonnen nog ronden. En dan is zeker Heerskop alweer een eind op bij. Nee, uiteindelijk, nou ja, zit maar het wedstrijdperk de Vaargeul. En dan zal die die slag ophellen naar die Bob en Wiese tonnen. Ja, en Safir leidt dus de Grietse Ulbes nou achter. Bakboord voor een pensioen van Hilkema en Haima. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Binnen jouw extra op ziek naar dat ultieme simmergevoel? Kom dan naar Weensum, want daar binnen komende sneu de Frieske kampioenschap Vierleppen. Vierleppen, dat is sportbeleving op heeg niveau. Mooi mogelijk maakt het er ook ROC Friese Poort, haatsponsor van het Fries Kleppersboek. Het Fries kampioenschap Vierleppen in Weensum. Dat willen jullie dan net missen. Dambeton. Verskate soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder de Spiekerboor in Akrum. Kom en bewonder je deze zomer de allerbeste Frieske tuurginders van de CS op 6 topconcoursen in uw provincie. Kom op 6 augustus naar Boetenpost. Voor meer informatie kijk op www.friesepaardenconcoursen.nl. Mede mogelijk gemaakt door Provincie Friesland, Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken. Oh, Jo gaat de klus binnen, zaten Jern. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau.
Wolle een mooie dijvoet van €89. Hier is een sloep voor de noordelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert. Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelheem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartuig. Zoek op sloepverhuur noordfriesland.nl. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een andere kleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Zie maar gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedaard. Wiersma Tenten en Partyverhier. Het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Check op wiersmatenten.nl. Je rieden al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedaard. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Zorg op recycle.nl/Leeuwarden. Noffelijk fietsen door Bosk en Dun. Genietjen op terras of strand. Dat is een dai-arrangement van Doeksen. Naar Skielge of Vlieland. Al vanaf zo'n een hele euro per persoon. Even ertussen in een hele orenvraat. Zoek op rederij-doeksen.nl. Hallo, lekker slet. Bennerie de boer, goed wat en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seiens. Ja, er is wien, dus de scootjes strijden het in elkaar op de hegeme maar. Maar of de skippers er ook aardig iets aan hebben, ja, dat is maar de vraag. Want een soort wien is er net. In dit toeren van Simmer Friesland Jerwe wat de tredde wedstrijd opsmiet qua winnaar. Die al te jong, het liek het wat op een drogerij zat tussen je buizen op de beeldschermen. Maar vinden de skippers hier überhaupt wel wat aan? Nou ja, dat zullen we hun naar de tijd vragen. Maar ik denk dat ze eerst net zo heel blij zijn met die start. Omdat die er natuurlijk heel skraal bakboord in leidt. Maar ja, er is no win. Dus, en ik bedoel, maar Roelof doe ik er nog net zien zwemmen. Ja, zo gaat het nou wel. Dus wat dat omgeet, zo goed komen ze nou wel vooruit. Maar bij het onderhelling van die onderwinse tonnen en dan naar het cruiserek in. Ja, dan kennen al die skippen die dat wat letter doen. Die kennen steeds wat skraler. Dus die krijgen dan weer uit diezelfde wolken van uiteindelijk hele huizen. Dan weer krijgt jeder en wat beter de win. En wie zag ik dat Robert de Jong nou uit de strijdbaar heen gaat. Dus zat dicht ziet hij erop en die krijgt een krek beter. En dan kan Jelle Tolsma daar achter kan weer heuger. En dan beziek ik de oude Jenne Wout, de Emanuel, beziek dat ik maar dan om Boppe Jelle zadel te komen. Maar ja, die liet hem natuurlijk net de sies van de bal houden, want er zit de fakkel weer te slaan. En dan moet ze alweer wat del houden. Daarachter leidt dan Walter de Vries, maar in elk geval nog steeds op die kappositie. Leidt dan zeker de heerskop, maar die liet het dan al een beetje in rond te wijzen. Toch eerst maar en Makkem. En daarachter Arend Wester de Boer. Ja, en dan hebben we nog steeds in het achterveld. Ja, daar leidt een vrouwtje. Ja, en ik heb er niks aan. Dan leidt de Go de Grietje Ulbus, want die moet nog steeds om de hele Wiense tonnen heen. En dan moet hij nog naar de onderwiense tonnen daar. Safir leidt hij er naar achter. Maar vrouwtje, wat ik al zijn, die wil natuurlijk ook wel heel graag hier goed strijden. Maar die doet het goed, dus net goed met dit lichte waar. Want je leidt dus als ene laatste, daarvoor hier onder vast. Dan Michiel Kalsbeek, dan Willem Zwaga. Ja, en dan gaat het een beetje tussen Erik Jonker en Tony Brundel. Dus die Tony Brundel, ik een outsider, leidt ik heel vier achterin. Maar de strijd is nog steeds net strijden. Het wordt een beetje tjuster, dus misschien gaan we aan een beetje meer constante wien. Want niet krijgt wie nog even het centje komen, nog even terug. Maar de bewolking wordt nou toch tjokker. En dan kan het wel wijzen dat we een beetje vastere wien krijgen. Van de zielerij op Hegemenmarkt gaan we naar het hutfietsparcours in Surhusterveen. Daar hadden vooral je erop zitten, Koos. Waar ben je nou aan bij?
de elite en beloften. Zeg maar de topamateurs. De hele protte Friesen ermee. Er riet ik een heel groot veld, een mooi peloton. Er zal wel een hele protte bijschreeuwers wijzen. Want die omstandigheden ben je vanzelf ideaal. Ja, het is mooi heet, maar ach, voor die fietsers maakt het niet uit. En dus was hier wel even van het publiek, wat al aardig talrijk langs de hekken stiert, was even zelf de streetmaat zien. Maar die tenning geloof van Albergen, Ilona Hoeksma van Lux Sport en Janneke Ensink van Gieten, die ben ik huldigen op het grote podium. Nou ja, dan doen we even een kolom aan en om jou of jou gaan we los met de amateurs. Cento van Mattia Bazar. Ja, je had Jerkin, Monique Tenneglo uit Aalbergen. Die waard van de middag eerst bij dat criterium van vooral eens Rusterveen. Een Friezinnen waard te wadden. Koos Wieling, die praat maar. Ja. Ilona Hoeksma, op en hij op het podium. Snooit wadden, joert wadden. Yes. Ja, eigenlijk jammer, of net?
Ja, eigenlijk wel. De eerste plak, dat moet eigenlijk wel een keertje in zitten. Maar ik denk dat ik nog een ultimate nodig heb. En toch, die sprint van het peloton. Want ja, die winnares, Monique, wie krijgt vooruit, hè? Ja, ze kon krijgen op het goede moment fut en niemand reageren. Dus hier gewoon geluk mee. En ik koos het Honda zelf oude meidje. Ja, toen weer het dan een pelotonsprint en die kon ik makkelijk winnen. Dus ja, er zit wel meer in. Maar ja, er moet er nog even goed uitkomen natuurlijk. Ik vond het wel opvallend dat Monique Tenninklo, de winnares dus, in de bel, uitnaait en dat Jim dat gewurrel witte. Ja, nou, ik krijg mijn kopgroep futwest, dus ik was zelf al helemaal kapot. Dus ik moest even uitpuffen in het peloton. En ploeggenootje van mij, die weer krijg futwest, dus die weer krijg weer ompakt. We konden alle twee krijg niks. Nou ja, en de rest die wachtte ouw. En toen kon zij mooi krijg op een goede moment fut gaan. Die kopgroep is in zit met Fjouwer Frali, met Leonie Lubbende, Masje Pijnenborg en Simone de Vries. Had je ooit gedacht van, dit is hem? Nou, we rieden net heel sterk terug. Het was net heel overtuigend dat we echt volle bak terug reden. We bleven wel een tiertje fut, dus ik dacht, nou ja, misschien bloeien we nog fut, dat het peloton net reageert. Maar op het einde zit er net zo volle tempo meer in, dus ik dacht, nou, ik weet net hoe lang dit nog last. Ja, hoe lang we nog voor u bloeien, zeg maar. Nou, toen kwam het peloton er al aan, dus dacht ik, ja, nou is het gebeurd. En dan mag hij weer even sparren, even herpakken? Ja, dan moet ik inderdaad weer even opladen. En dan kan ik eigenlijk heel rap weer in het peloton bij mij. Dus ik ben heel snel hersteld, dus dan kan ik wel bij mij. Maar ja, dan klik weer iemand verkeerd, dan moest ik op het goede moment bij mij springen. Want anders verspeelt ze al die krachten natuurlijk. Een lokwensje en op naar de eerste plak. Ja, dankjewel. Het zal wel lukken. Spijt heb je morgen maar. Bluff wie dat. Gjalt de Jong. Ja, binnen skippers die het morgen een beetje speed hebben dat ze het verkeerd ompakt hebben, denk je?
Ik soort weer naar het wetter, Roelof, want joh, het is de wedstrijd, maar eerst maar eens even dien wijzen. En er zit nog wel van alles in. We krijgen bij de Boppenwiense tonnen hebben we een vlaggen hingen, jongen, dat de route wat verlijn is, omdat de wind even wat een beetje draait is. En de wind die helpt ze nou en toch wel eens even met een vlaagje wat in. En dan is maar correct water met het beste oppikt en water met het beste dan even krijgt. En dan krijgt nou Erik Jonker krijgt hem ik even goed. Wil ze dan misschien nog net in het vaarfront leidt, maar en Walter de Vries krijgt hem dan even wat minder. En de Michiel Kalsbeek krijgt hem dan helemaal mee, want die komt om de retuur van Erik Jonker te lezen. En zij dan die strijd ik in dat achterveld volledig werd. Nou, ik Vrouwtje Meijer een beetje begint naar voren te zien, liep het wel. Maar werd dan Tony Brundle de slag ik nog net heel de riocht vinden ken. En werd Jeroen de Vos, ja, ik helemaal de slag net vinden ken. En wie show ik de Grietje Ulbers leidt en ik naar achterom. En de strijd is in elk geval voorin. Ik volledig in. Want eerste maart is zeker in rond op zeker heerskop. En maken mik. En dat komt hier weer nou natuurlijk. Wordt dat ik wat oud-Dutsen in het voorwiense rak. En de onderwiense tonne is dan wat verskoot. Is een nijtontje inkomen, een blauwe tonne. En die is wat bakboord kwam te lezen van de eerste onderwiense tonne. Maar ja, dan word je ook wat oud-Dutsen natuurlijk. Al die skippen omdat ze wierd uit. Maar de vakkeloert erin naar de onderwiense tonne ta. En die liet het ik wat verder op lijn te wijzen. Dus dan is het ik weer even wat een grutter cruiserekje als die is krijgt. Omdat de wind toch een hele beetje onhel is. En daarom is de strijd nou volledig in. En dan mag we letter maar jaren als het er maar in is winnen of net deze wedstrijd. Maar we hebben in elk geval een wedstrijd. En daar moet nog volledig om strijden worden wat het eerste plekje pakt. Oh, het is even stil. Bij de muziek. We muziek, maar dat wie ik bijvoorbeeld. Wij hebben een verziekje gekregen van Jaap Scheffer en die willen we zelfs graag honoreren. Dat verziekje graag. De simmerhit uit Njootje Jin Santig, hij zit mij net meer bij. Van The Walkers. Hier is hij. Oh my darling Helena. Beach of Kitara, tall and slender, there beside me, with your tender love to guide me. Oh, my darling Helena, on the beach of Kitara, tall and slender, there beside me, with your tender love to guide me. In the splendor of the moonlight, covered by the twinkling starlight, in the lovely summer June night, by the rolling of the sea tide, wish that it was everlasting, so that it's too much I'm asking, sorrow makes my heart aching, but you promised to keep waiting. Oh, my darling Helena, on the beach of Kitara, tall and slender, there beside me, with your tender love to guide me. Must have been my lucky day, make up my mind to go away, to take on a holiday in Greece, a ticket to Kitara. I'm blessing my lucky charms, I'm holding you in my arms. You're giving me paradise, you're giving me paradise. Oh, my darling Helena, on the beach of Kitara, tall and slender, there beside me, with your tender love to guide me. Oh, my darling Helena, on the beach of Kitara, tall and slender, there beside me, with your tender love to guide me. Ik denk de hele dag aan Louise. In elke droom komt zij voorbij. En als ik één iemand mocht kiezen,
dan zou ik samen met haar zijn. Maar zij ziet mij niet staan. Nee, zij ziet mij niet staan. Wacht maar tot ik straks de loper jij ben. Dan neem ik haar mee naar een restaurant. Dan trakteer ik op een chic dinertje. En vraag ik bij het toetje om haar. Oh, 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 Louise, Louise. Oh, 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 Louise, Louise. Ik denk de hele dag aan Louise. Niemand is zo verliefd als ik. Uit 1000 mannen kan ze kiezen. Maar niemand is zo geschikt als ik. Maar zij ziet mij niet staan. Nee, zij ziet mij niet staan. Wacht maar tot ik straks de loper jij ben. Dan neem ik haar mee naar een restaurant. Dan trakteer ik op een chic dinertje. En vraag ik bij het toetje om haar. Oh, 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 Louise, Louise. Oh, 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 Louise. Hey, lieve Louise, ik heb een brief geschreven. Uit het diepst van mijn hart, ik hoop dat je hem wil lezen. Misschien kunnen jij en ik ooit eens daten. Of naar een pretpark of samen uit eten. Ik heb mijn lot gekocht met de winnende cijfers. En wie weet kunnen jij en ik samen op reis. Of koop ik een huis in het zuiden van Spanje. Ontbijten in de zon met caviar en champagne. Ik weet dat jij me eigenlijk nooit zag staan. Maar ik ben bereid om helemaal voor jou te gaan. En hopelijk schrijf je me ooit terug. Liefst, kus. Wacht maar tot ik straks de loper jij ben. Dan neem ik haar mee naar een restaurant. Dan trakteer ik op een chic dinertje. En vraag ik bij het toetje om haar hand. Oh, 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 Louise, Louise. Oh, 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 Louise, Louise. Ja, na je hit van Gers bedoel, Louise, we gaan naar Gjalt. Ja, en dan had eerst maar gele tarenmansje bemanning had een koppositie van zeker heerskop oernam. En daarachter leidt dan Makkem. Maar voor daarachter Arend wisten de boer even. En dan is het natuurlijk altijd een mooi. Want dan is het een show, ik wel eens in zijn start, ik wel eens een show, die kop maar eens even horen en denken ze van, ja, harre jakkers, is dit nou een wedstrijd en weet ik wat meer. Maar als je de kop hing je let, dan zul je nooit de wedstrijd winnen vanzelf. Dus dan kan je maar beter wat kalm blijven en denken van, jongens, wie zullen in elk geval. En dan komt er ik wien. En dan komt steeds wat meer wien. En dan beginnen de posities en dan begint de zaak wat uit te skiften misschien wel. En dan kan je in één keer, misschien als je de kapper goed voorhouden, kan je dan in elk geval wel wat meer naar voren te rennen. En dat doet uiteindelijk het vrouwtje Meijer, doet het dat ik een beetje. Ja, en wie had juist reactie dat vrouwtje Meijer even op een tonnen ziet. Nou ja, Michiel Kalsbeek dacht van, ik doe dat ik maar eens even. Dus misschien hebben we wat een tonnen knuffelerij in elk geval in deze wedstrijd al je. Maar ook je, doe haast even voor de volledigheid even een rondje hoe het er nou heen leidt. Ja, op de eerste plek dus Gele Tanema, Dwarpjester maar, daar bezig. Tweede leidt nou Sikke Heerskop. Tweede de debutant Klaaske Peres, de debutant uit Makka, maar de 60 broeders. Dan vierde Arend Wisse de Boer. Sibo Sisseling, de winnaar van Juster, leidt nou vijfde. Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel sexte. Robert de Jong uit Lemmersande. Jelle Talsma achtste. Jongende Walter de Vries. Ziende Erik Jonker. Of er is nou vrouwtje Meijer en die komt dus echt van 15e plak. Dus die heeft even beste slag maken. Jeroen de Vos dan 12e. Willem Zwaga 13e. 14e Tony Brundel. Michiel Kalsbeek, ja, die luistert wat vast aan die bopperste tonnen. Is nou 15e en heel naar achterom dus 16e Romke de Jong. Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Het crypto-paspoort van Joet. Ja, wat soort goede antwoord wezen op de vraag die wij aan jou voorline. Wat is deze cryptische omschrijving? Zullen we nog een keer Jellette? Ik hoort zo van deze heerlijke oranje ijsko, maar die heerlijke remige binnenkant,
Maar toch het mooie waar in dit plak, raadt er gauw. Ja, welke vakantiebestemming waard je cryptisch omschreven? Maar 2 mensen aan de telefoon. Die tot goed hier. Zwaarders Douwsma, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Waar wij bellen, joh? Ik bel u het oude keer Zuidwest-Friesland was. Ah, sure zo. En jouw tochten van, ik weet wel wat het antwoord is op deze vraag, of net? Nou, dat dacht ik al, ja. Ja, en wat is dat antwoord? Ik dacht Split. Split. Dat is het goede antwoord. Hoe hang je net aan de telefoon? Dat hele lekkere ijskootje, hè? Die je altijd van onderen op eten matten. Ja, die ga ik wat verzorgen. Ja, ik al. Jilt dat ik voor de tweede beller, Annelies Hedder. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Je hoort ik van ijskoos? Ja, heerlijk. Ja. En die ijskoos zetten jou ook op het goede spoor? Ja, en dat het, mijn vriend zei dat maar Split werd. Ja, dat koe ik haast niet door. De muziek dat weer wat dreig joet om te herkennen dat dat uit Kroatië komt, want daar Light Split verzels. Annelies, waar komt je al bij? Ik kom uit Wienwoord. Wienwoord. En heb je wel eens in Split West? Nee. Zo is het wel? Nee. Nou, ik zou wel zin willen. Ja, Kroatië lijkt mij heel mooi. Ik heb er nog nooit West, hè. Zijn wij maar de finale, de paspoortcontrole spelen? Ja, is best. Oké. Ja, helemaal super. Oké. Nou, dan geef je los. Ik zal eens even Sjen ook de vragen te vastkien toveriken. Ja, daar ben ze. Eens even Sjen. Vraag Ian. Ik moet even vertellen. Je kan kiezen uit A, B of C. Vraag Ian. Smiet 1 punt op. Vraag 2. Smiet een goed antwoord 2 punten op. En vraag 3 punten. En aan het eind van de rit hebben wij dan het goed is een winnaar in het netsysteem liek. Dan hebben we nog een shootout vraag. Vraag 1. Waar komt de naam Split Y? Is dat A, het komt van een doornstruik die er groeit? Is het B, het komt van een belangrijk man uit Split? Of het komt van een groot handelskip? Die in het verleden heel wichtig weer voor Kroatië en Split. Dat handelskip kwam on in Split. Wat is het goede antwoord? Nou, je bent er even nu uit, denk ik, in. Dan begin ik maar Zwaarders Douwsma. Zeg eens maar, wat wordt het? A, B of C? Het is een pure gok, maar ik geef van B. Je ook even bij. Nou, die schreeuwt Tiete Krees op. Die houdt het al hier even bij. En Annelies, wat denkt u dat het is? Ja, van wie ik gok, maar ik denk C. C. Oké, dus B en C. Nou, Tiete? Dat is beide net goed. Want het goede antwoord is A. Het komt van een toornstruik die ter groeit. Dit Split Heat. Nou, we beginnen met vraag 2. Waar weet Smit het wolpunten op? Even Sjen. Split is een belangrijke handelsstad en leidt on het wetter. Maar waarom is dat nou zo'n belangrijke handelsstad? Is dat A, omdat de Dalmatische eilanden alleen nog via de haven van Split bereikbaar binnen? Is dat B, Split is een belangrijke handelsstad omdat het in Kroatië de enige plek is maar een grote haven. Split zwaarder dus voor de handel van Kroatië. Of is het C, omdat het technisch volle beter is daar als in oren plakken op een vrouwt? Nou, dit keer begin ik met Annelies. Ja, weer een gok, maar ik denk B. B. Nou, een Zwaarders? Nou, gok ik op A. Nou, dan kan ik je feliciteren met een puntje, of 2 zelfs. Zwaarders Douwsma, want dat is het goede antwoord. Split is een belangrijke handelsstad omdat de Dalmatische eilanden alleen nog via de haven van Split bereikbaar. Ik vind ze wel dreig, Tiete, hè? Ik vind ze heel dreig. Jongen. Ik zoet je net nooit van. Vraag 3 is, we zien dat dat een wat eenvoudige vraag is. Marian, dat is een heuvel aan de westkant van Split. En wat is er nou zo bijzonder aan die heuvel met die prachtige namen? Marian, is dat A, op Marian maaie geen hoezen bouwd worden? Is het B, op Marian maaie 9 jongens geen meesten boeten komen? Of is het C, op Marian maaie geen toeristen komen? Alleen nog maar inwoners van Kroatië. Nou, dat zijn hele aparte antwoorden. Als die laatste, ja, ik vind het heel apart wat er al gebeurt. Zwaarders, zeg het dus. Wat denk je al? Nou, ik denk dan ging ik voor C. C? Ja. En Annelies, volgens mij steen jou achter. Stist achter, dus als je 3 punten pakt, dan winst. Als het goede antwoord juist, eventueel. Zeg het maar, wat denk je dat het is? Gewoon C zeggen. Ja, ik dacht ik C, maar... Ik C? Ja. Nou, Tiete, dan hebben wij nou een winnaar van het speeltje. Een winnaar. En hij komt uit Oordig in Zuidwest-Friesland. Zwaarders Douwsma. Hij wordt won.
Nou, helemaal super. Jouw paspoort klopt het als een bus. Het gaat om Split en Marian en Handelsteden en Dwarsstruik. En jou had goed in. Jou winnen Joort de prachtige Simmer in Friesland slippers. Maar wij even zeggen wat het een goede antwoord weer. Ja. Het goede antwoord weer dat je geen huizen bouwen maaien op die heuvel. Dat wie A. Nou ja, de hier je beide net. Dus, seconde. Dus, zo dus dames. Maar jou krijgt de slippers. Leef je op Grutte voet? Of kunnen we maar een beskierde maatje aan, Joort? Nou, misschien maatje, 43. 43, wij noteren dat. En jou krijg je die mooie Simmer in Friesland slippers. Nou, helemaal super. Ja, Annelies, dank u wel voor het mooie van. Oor keer beter. Ja, en beide een hele... Oor keer beter. Ja, oor keer beter, zeker weten. Altijd weer mooi van. Beide een hele goede middag verder. Het beste. Hoi. En succes bij je uitzending. Dank u wel. Warmt volop. Zo'n 24, 26 graden. Dat zijn Simmer in Friesland. Het strand is even waar zinnen. Wij boeken uit bed te dien. Het licht haast net op de kinnen. De blauwe lucht, de zoele wien. Het kriebelen is de kleur van bloemen. Gielen rit op volle meer. 10 kilometer te bekomen. Het verkomt vol een oren keer. Zet de radio maar om, in het tint en op het stroom. Het is Simmer, Simmer in Friesland. In een bosje bij de zee, bij de koffie, bij de thee. Dit is Simmer, Simmer in Friesland. Ik wist je de hele Simmer, ik wist je de hele dag. Zet de radio maar om, in het tint en op het stroom. Het is Simmer op de radio. Jongen nu, neertje buien, neertje wetter. Het wordt nou alle dagen beter. Geen geld op wolken aan de loop. Dit wordt het nog een heel lang spel. Mijn baas, mijn werk, ik mis er net. Maar van één ding had ik opgelet. En je kan het stiep en verlies verstaan. Zonder het programma Simmer in Friesland. Het groene is de kleur van bloemen. Giel rit nog volle meer. 10 kilometer te bekomen. Het verkomt vol een oren keer. Zet de radio maar om, in het tint en op het stroom. Het is Simmer, Simmer in Friesland. In een bosje bij de zee, bij de koffie, bij de thee. Dit is Simmer, Simmer in Friesland. Ik wist je de hele Simmer, ik wist je de hele dag. Zet de radio maar om, in het tint en op het stroom. Het is Simmer op de radio. Ja, zo bekend en toch maar uit de 2000 zongen zo lang lien ik alweer. Simmer in Friesland van Soel wie dit. Naar de proefronde van Seruus te vinden, want de eliteklasse zit er op de fiets. Koos. Ja, klopt helemaal. En een mooi veld, jong. 92 man. Nou, dat klaar je wel eens in het Friesland. Dat er een criterium rijden wordt in het noorden. En dat iedereen er net is. Maar ja, de klassiekers binnen, dan gaat dat vaak voor. Maar nou, ja, in het vallen dus 92 man. En ze komen overlaai. En een heel leger van Friesen vanzelf bij die 92. En de mannen hadden nog toen. Dat komt misschien ik wel terug. Het al talrijke publiek hier op de Kalk en in de stritten eromheen. Want ja, dat gaat heel mooi. Ik zeg nou een tussensprint, want ik hier heb mezelf wat zin te verzinnen. Sprintklassementen, hoe 3 rondjes, de Leadersprijs. Ja, er werd omstreden 57 rondjes, dan zit je op goed 80 kilometer, maar die amateurs rijden en beloften vanzelf. Dat ben Hutfietsen zo'n 23 hier. En dan Sebastien, de laatste Frieske winnaar weer, Jan Bos, dat weer 2 jaar in. En even mij, ja, hij stiet op de startlist, de man uit de Bontebok. Dit in dat hier een geweldig protocriterium zo'n. 4 rondjes rijden, de win Vorteltrijman voor het Paul de Haan uit Meethuizen. Jort Vesselinga van Exmara en Rudy Vriend van Schagen. Maar die ben ondertussen kan ik weer terug dat peloton weer omhellen. Want het peloton had de gong erin. Gjalt. Begin van Serusterveen, Nike Gjalt de Jong op de Hegemermaar bij het Scootjesjong. Gjalt. Ja. En dan wie het vrouwtje Meijer, wie natuurlijk even een inhaalslag even onder het meidje. Maar ja, Juster die is het, Juster, ja, ik ben alweer in de war, Juster. Maar die joeg even, nou ik werd even een liedstoetje, zien dat Bob en wie zijn toontje jongen. Het is maar krijgt even, maar ja. Dan weet je dat je fout bent. Dus je maakt je even weer een rondje hier met een Oedemaar heen. Even een strafrondje. En dan is daar ik weer Willem Zwagen en Jeroen de Vos. Dus dan zitten ze daar dan weer achter ons sluiten maten. En dan zitten ze weer op Nij. Die inhaalslag maakt je maten. Die ze ja, uiteindelijk al die die ze hier al een beetje maakt. Ze wie Suver Tony Brundel al haast weer voorbij. Dus Safi wie ze uit achterin is in de laatste al weer opscoot. Maar
dan een lietsfoutje en Jo is voeten dadelijk weer in het achterveld. Het eerste is wel, de wind die bloedt wat steen. En eerste maar, lijkt nog steeds op kop. Maar daarachter zeker heerskop. En dan hebben we nog een liets loefdueltje tussen Makkem en de Gediek. Ja, prachtig plak om te wezen op een hegem, maar om dat scootjes hier te volgen. Maar och, wat hier Annie van der Bij graag is rustig vinden wezen wil. Maar ja, zij had Jood haar jiddy, wij van Egbert en de familie. En daarom kiezen ze er net wezen. Daar werd het fietsen is Jood. En om nou een beetje een pleister op een woen te dwan, krijgt zij nou muziek onbeen van Egbert. Jantje Koopmans. Ja, daar is Rode Rozen. Jantjes in de leug. Annie van der Bij van Het ook wezen. Kom maar, jo jiddy. Rozen op trouwdag, dat is lang geleden. Toch mag je zo'n dag nooit vergeten. Maar de drukte van het leven, dat brengt het vaak mee. Dat moet je elkaar maar vergeven. Maar dit is de dag en wij vieren het feest. Op het samen zijn zoveel jaren. En hier zijn je rozen, het zijn er echt veel. Ik heb lang genoeg kunnen sparen. Rode rozen, door mij gekozen. Voor de schat, waar ik zoveel van hou. Rode rozen, door mij gekozen. Voor jouw liefde en je trouw. Heel je leven aan mij gegeven. En aan heel de kinderschaar. Daarom krijg je rode rozen. Een rode roos voor elk jaar. De roos van mijn leven was jij steeds geschat. Ik heb ze geplukt in de jaren. Maar een roos met een doorntje kwam op ons pad. Maar dat zullen wij samen bewaren. Wij deelden steeds samen in lief en in leed. Laat ons niet samen verpozen. Ik ben heel alleen naar een winkel gegaan. Ik kocht daar voor jou deze rozen. Rode rozen, door mij gekozen. Voor de schat waar ik zoveel van hou. Rode rozen, door mij gekozen. Voor jouw liefde en je trouw. Heel je leven
dit is weer voor Annie van der Bijsjes. Jerry McKin net bij de profronde van Sruus te Veenwezen. Nou, ik zou zeggen, ze gaan gewoon de radio aan. Want nou is er nog een heel soort jaren van Koos Wieling. Maar na zo'n uren dan ben we er echt live bij. En dan keer ik alles hier. En ook even live naar Gjalt de Jong. Die is op een eigen maar om eens bij te praten hoe het gaat met Scootsie. Want ik zeg wel dat er heel iets meer wien komt, inderdaad. Ja, het windje is mooi, jongen. Helle en bloed nog ik wel een beetje constant stenen wel. In die mooie tjuster loopt Boppe Eerlehuizen die het verder naar net zo bot de maar opdruwt. De maar zal het wel een beetje keren. Maar daar houdt eerst maar Geert Harema houdt daar nog steeds de koppositie. Maar voeten dadelijk daarachter zeker heerskop. En dan is Arend Wisse de Boer toch een plakje op schoot. In dat loofdueltje wat maakt hem, die kriegen er hem even wat beter. En troeft daardoor maakt hem Klaas koperen zou. En dan zie ik dat er toch wel wat onvaltjes in worden. Want we weten natuurlijk ook dat het tiert wat onder de verstrikken is. En dat ik uiteindelijk Marijn Altstoren ik de hele tijd wel wat de onvalslag beziekerd te mijten om nog wat verder op te komen in die positie, in die koppositie van die eerste trijplak. Robert de Jong die doet het ook, maar ze kunnen nog net heel dal der ontsluiting bevinden. Maar ze zijn wel in duel en in gevecht. En Saf verstrikt het tiert een beetje. En dan één week dat start-finish kip een beetje misschien dadelijk wel wat positie beziekerd te vinden. Dat weten we nog net hoe lang het ze trok in letten. Maar ja, daar zit nou natuurlijk een mooi koeltje. Wie hier al een beetje wat te verlaten staat. Dus er is no win. Dus laten we hopen dat ze toch nog even trots zielen letten. Want de strijd is zeker nog wel einde. Want zeker Heerskop doet nou ik weer een onvalslagje op eerste maar. En maak hem bezieken tot ik Wiegeliks voeten dadelijk weer natuurlijk op Arend Wisse de Boer van de Gediek. You said you felt so happy you could die. I told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember. Like resignation to the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends. But I'll admit that I was glad it was over. You screwed me over, but it made believing it was always something that I'd done. But I don't wanna live that way, reading into every word you say. You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know. But you didn't have to cut me off.
Jay en Kimbra. Somebody that I used to know. Ja, zei het geld. Ik zou wel willen dat ze nog even trotshielen, maar we weten het correct hoe het komt te zijn. En is het aan het finishen geld, of net? Ja. En dan wordt het verrekte mooi. Wat wordt het mooi. Echt, kennen we niks zoals precies. Arend Wester de Boer, maakt het zien slag au. En dan zei ik al, Sikke Heerskop, die doet een onvalslag uiteindelijk op 1 maart. En 1 maart die denkt van, dan draai ik ook een slag, even nog een liedslagje terug, dan doe ik diezelfde slag. En dan is Arend Wester de Boer daar. En die leidt dan in de bakbordslag. Wil Sikke Heerskop een 1 maart in de stuurbordslag maken. En dan zei Arend Wester de Boer, wegwezen. En dan kan Sikke Heerskop correct voordraaien. Dan met 1 maart daar ik trok de wien. En dan gaat Arend Wester de Boer, zei jongens, je bent trok de wien. Mooi gang lizend, hup, gaat trok de wien, leidt een stuurboord. En dan leidt je finishline, leidt het er zo in dat hij de koppositie van deze beiden oorneemt. En dan in het achterveldje had dezelfde slag Jelle Tals meegedien. Maar dat zal wel dreig worden om bij die ontsluiting van Sikke Heerskop aan 1 maart te worden. Maar in elk geval, Arend Wester de Boer, die lijkt de koppositie oernam te hebben. En dan even wie de finishlijn uit. En dan is Arend Wester de Boer vol op streek uit de gedik bij. En totdat die Sikke Heerskop en 1 maart door de wien jagen. Maar die op gang komen, die gaan nou de guiden. Ik werd te pakken. Ja, en leidt dan 1 maart nog vast Sikke Heerskop. Dat zien we zo weer enkele ogenblikken zien. Maar wie ziet nog te praten, maar we naar Gele Tarema van 1 maart. Oudje, hoe we net hinnen. Wie beginnen naar Arend Wester de Boer van de gedik. Een tel en dat die het schot. Een heel mooi onvalslagje. Ik heb er niks oors voor zitten. Dat dienen ze perfecto. En dan ligt het Sikke Heerskop een scheepslengtetje voor 1 maart te lezen. Stuurt hem nou op naar die boppenwies, naar de finishline daar. En Jelle Tals, maar ik denk van ja, kan ik er nog wat in budget en wat. Die doet zeker de onval op 1 maart. Maar dan leest die er al zat tegenbij. Dan redt er, krijgt naar dat weer het schot van Sikke Heerskop. Ja, en dan wordt het schot. Dan is het 1 maart. Jerweven. Ja, schot voor 1 maart. En dan had Jelle Tolsma ik een inhaalslag maken. Want dan zal die erachter om finishen. Maar eerst maar eens even Jerwe wat Arend Wester de Boer zei Aukje. Nou, die vlopt hier alleen nog maar. Arend Wester de Boer lokwijs. Oh, machtig, godverdomme. Dat schudt me erin niet. Godverdomme, wat is dit mooi. God. De hele winter in de gang. Machtig, jongen. Wat een emotie. We hebben de hele winter voor werk. Machtig. Geweldig. Super. Oh, jongen. Super. Oh, machtig. Wat is dit mooi. Verdomme, de hele winter in de gang geweest. Oh, dan begint het met treden en dan hebben we gisteren gedisqualificeerd. God, dat maakt het goed, maar in eerste plek. Nou, mooi gaan het volgens mij. En hoe? Oh, jongen, machtig. Oh, jammer, hè? Mooi, hoor. Oh. Wat bedoel je de hele winter? Nou, we hadden het in kort. En dan ga je het aanwest. We hebben verlengen, alles draaien op. Mijn oude ratio is heel mooi. En het rent tot een 10. Werkelijk, super. Oh, jongen, super dag. Misschien wat we vanaf oktober ben we aan de gang. Godsamme. Nou, we zullen 6 weken zat de spullen nou op tijd. Zo zullen we 6 weken. En met deze vakken hebben we nog wat meer. Vreed voor het eerst met ziel. Oh, jongen, praten. En komt deze extra emotie ook omdat het juist er zo'n verlenen daar wie? Nee, helemaal. Dat komt gewoon omdat we machinaal dat ding opknapt hebben. En je ziel en zaligheid laten inzuiveren. Nou, dan komt dit eruit. Dat is toch machtig. Die laatste slag? Ja, godverdomme. We konden niet. En weer dood op de garde jongen. We konden alleen maar treinen boeren. Nou ja, of het waren de eerste worden. Nou, we zijn trots zetten, hun draaien. We zijn trots zetten en ja, pak de wonder wel goed uit. Geweldig. Lokwijnske. Dankjewel. God, Wat een prachtige winnaar. Arend Wester de Boer. Hij wint Joet op de Hegemamaar. Assen, Nijfjouweren, meer Nijpeteren. Van het Koetsjeziel op de Hegemamaar. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Ajo, lekker slet. Valerie de Boer, goed en het joer. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen?
Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen doe je het beste uit de bus. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Kom, mijn simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zinnige Sanusi wasmachine. Mijn 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaiing, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaard is het perfecte stee voor Lietse en Gruttenborten. Min waar, oerdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaard.nl, koudem. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Sjug op wiersmatenten.nl. Wat dan er ook de net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwadderkoeken. Oh, molkwadderkoeken, echte koeken. Ziekje uit in het schap voor jouw supermarkt. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een grut pak van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. 92.2 FM. 4 uur, Kees Groot met het NOS-journaal. Minister Timmermans vindt het grote aantal burgerslachtoffers in de Gazastrook, waar Israël voor verantwoordelijk is, onaanvaardbaar. Hij schrijft dat in een ingezonden stuk in NRC Handelsblad. Timmermans noemt de beschietingen op VN-scholen en een ziekenhuis in strijd met de zorgvuldige handelwijze die Israël zegt na te streven. Hij verlangt daarover een onafhankelijk onderzoek. Over Hamas schrijft Timmermans dat die beweging bereid is de levens van onschuldige burgers op te offeren in een poging onbereikbare politieke doelen na te streven. In Den Haag zijn 39 demonstranten aangehouden bij een protest tegen de Israëlische aanvallen op de Gazastrook. De betogers gingen op de weg zitten en vertrokken niet toen de politie dat vroeg. Er is massaal politie op de been om te voorkomen dat de betogers naar de Israëlische ambassade trekken. Er is ook ME aanwezig. Bij een demonstratie 2 weken geleden in Den Haag werden ISIS-vlaggen meegedragen en antisemitische leuzen geroepen. Bijna 3/4 miljoen Oekraïners zijn sinds begin dit jaar gevlucht naar Rusland. Dat zegt vluchtelingenorganisatie UNHCR. In Oekraïne zelf zouden 117.000 mensen op de vlucht zijn. Volgens de Verenigde Naties komen bijna alle vluchtelingen uit de oostelijke regio's, waar gevochten wordt tussen pro-Russische separatisten en het Oekraïense regeringsleger.
AZ mag het nieuwe trainingscomplex in Weide-Wormer vestigen. Dat is de uitkomst van een kort geding van de gemeente Alkmaar tegen de club. Alkmaar en AZ praten al jaren over een nieuwe trainingslocatie. De voetbalclub vond het te lang duren en maakte in mei bekend dat de club kiest voor een verhuizing naar Weide-Wormer. Alkmaar wees op eerder gemaakte afspraken om in Alkmaar te blijven, maar de rechter vindt dat die niet bindend zijn. Het weer, veel zon, in het binnenland een paar stapelwolken, maar alleen in het noordoosten nog een enkele bui. Het is ongeveer 22 graden. Morgen eerst zon, later kans op buien. Het wordt dan 23 graden. Dit was het NOS Journaal. Dambeton. Verskate soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Of de Spiekerboor in Akrum. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Ajo, lekker zeg. Bennerie de Boer, goed en het joer. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Oh, Jo gaat de klus binnen, zaten Jern. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jerreveer. Werktijd keer rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Even naar de zon? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Kom, mij Simmer Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskeperst. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjog op recycle.nl/Leeuwarden. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot pad van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartingstiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seiens. Ja, hij laait het vanien in de stut op een hegen met Mario het Arend wisse de Boer. Hij wint de tweede wedstrijd bij de IFK's. Azen praten we je helemaal bij hoe die wedstrijd van Joert. En waarom worden er archeologische opgravingsdieren in een terp in Wommels? Dat jer je dadelijk ook. Eerst het waar, Piet Paulusma. En dan begin ik maar met de actualiteit. Op het wat luidt een bui. En daar had het in Tongeren, ruint het ik stevig. En die gaat nou zuidelijk van Vlilo en de Skielgeloons. Maar dus ben ik verskade wetterhozen schon. En er binnen hozen bij die het wetter bereikt hebben. En dat betekent dus dat de mensen die daar op het wetter binnen erom denken moeten. Maar er komt nog een melding bij. Of er nog een waarschuwing bij. Voor buien die op de Rhône ontstaan binnen Noord-Holland en de IJsselmeer. Ze liek je wat op te lossen. Maar er ontstaan heel het weer nieuwe buien. En ik daar kan een wetterhozen van komen boven die IJsselmeer. En kan ik nog tongen niet van komen. En als ze dan weer richting uw provincie komen, ligt het weer wat op te lossen. En ik ga er dan vanuit dat wij misschien een enkele bui hebben. Maar verder ligt het aardig droog te blijven. En warm nu nog met 22, 23 graden. De wind is er net al te volle. Maar morgen en overmorgen komt er volle meer wind te staan. Meer oer het waar. Oeriel oeren. Omroep Friesland. Simmer in Friesland.
Nijs uit Friesland. De man die het filmpje maken had van de mishandeling van een hoen in Warkum wordt bedriegen. Dat zei de politie. De man die het filmpje van de mishandeling op internet zet. De wiet is dat een man klappen uitdeelt aan een hoen. Mensen op internet verwieten de filmen dat er toch filmen had en zelfs net ingreept had. Er is intussen op internet een klopjacht op de dierder Iepene. De politie weet wat de man is. De politie wilde net zeggen dat de man al op het bureau West had voor een peteer. De politie had justerjoen een 38-jarige jouster onhouden in zijn huis. De man hier een onrieding veroorzaken. Hij wiet roorrieden en rierde bij het Westroch een tuin hinnen. De man hier te volle dronken, goed fjouwer een heel keer zo volle als het nastien is. Hij hier zijn been in de auto zitten. 3 bewijs van de man is in beslag. Piet Paulus, maar zei het niet correct al. Het KNMI waarschuwt het ek voor tonger, wien en wetterhozen in Friesland en op de Waardeiland. Het Waarinstituut had code Giel aan dat betekent gevaarlijk waar. Ek van Flevoland en Noord-Holland hield de waarschuwing. Van 8 uur joen aan is het gevaar nevens het KNMI voorbij. Archeologen doch op het stuit onderzoek in de terp Stapert in Wommels. 20 jaar geleden had er ekkel onderzoek west in de terpen in en om Wommels heen. Klaas Abma is voorzitter van de Vereniging voor de Archeologische Historie van de gemeente Littenserdiel. En hij vertelt waarom ze dit nou krijgt doggen. Het komt er eigenlijk op deel van dat al 4 van de hiertelling dit gebied bewoonbaar is en dat weer van tevoren net bekend. En zat dat bij onderzoek vaak het geval is, het roept al even navragen op. En die hopen de archeologen de komende tijd onderhand van die opgravingen wat te beantwoorden. En wat is je belutsen hier bij dit project? Nou, wij zijn een vereniging van amateurs. De meesten en met name mijn collega Jaap Skeffer, die hier helaas net bijwezen kan, want die is slim ziek. Die had de vorige terp onderzocht en die had ik gezegd van het zou goed wezen om dit ik nog eens te doen. En via de contacten die we hebben natuurlijk maar de echte professionals dus van hebben we dit in gang zetten kunnen. Dus het is in wezen gewoon we zijn een soort van intermediair tussen de amateurs die we zelf binnen en de professionals die aan de universiteit zitten. Teun Varwijk, de opgravingsleider. Waarin hier hoe terp de Stapert. Wat er nog van oer is. Wat er nog van oer is, inderdaad. Want wat gebeurt hier nou correct? Wij zijn bezig met een terpsolonderzoek. Dat houdt in dat wij een terp die ergens begin vorige eeuw compleet oudgroeven is, opgraven. Het lijkt een beetje vreemd om een oudgroeven terp op te graven, maar de meesten die het ooit op die terp wennen gaan, die hebben al hier greppels en wetterputten en sleten tot onder de terp in een natuurlijke biaam groeven. En die sporen die proberen wij nog zo vol mogelijk weer om te vinden. Want hier zien we een afdruk van een... Wat is dit? Nou, hier vlak voor ons daar zien we een heel mooi roen spoor. Die hebben ze al een nummertje om. En ja, dat is waarschijnlijk een oude koele of een oude wetterput wat er nog van oer is. En die verschillende sporen, we hebben een nummer aan jou, daar komen fondsen uit. En die fondsen die krijgen datzelfde nummer. En een van die fondscategorieën die erbij kan zitten, dat is ierenwerk. En ierenwerk dat is heel erg aan mode onderhevig. Dus aan de vorm van de ranen en aan de manier van versiering. Dan kunnen we redelijk precies zeggen hoe oud het stukje ierenwerk is. En dus ik de groen waar het ierenwerk uitkomen is. De komende 4 weken dan hopen we wat meer zicht te krijgen op wat ze hier dienen hebben. Ja, en op deze tees die in Simmer in Friesland wordt er fietsdienster Husterveen en Koos Willing. Een peloton van haast 100 man aan top amateurs. Hoe gaat het in die wedstrijd? Ja, het is machtig. Er zijn 3 man vooruit. Als hij het oprijden zullen, dat betwijfel ik. Ik denk het net. Maar er zijn wel 3 kanjers. Marco Hoekstra van Haren. Rick Ottema, Muntendam en Niels Potsen. En we zijn weer Potsen bij van Aduard. Dus Giffrey in de kopgroep. Ze hebben 5 van de tellen gehad. Toen werd Gotsi weer naar het zien gebracht. Maar ja, daarachter werd zo allemachtig zo te rijden. Ja, die 3 ried ik geweldig uit. Het peloton dat luidt in 4, 6, 8 stikken. Dus een hele ploeg die binnen de die kom ik net weer waarom. Maar de strijd voorin, dat kennen we wel even door. Want we gaan nog te gaan 36 rondjes.
Nou, we komen Griver een paar keer bij die waarom Koos Wieling. En dan kunnen we zien hoe het er komt. Maar die elite, ja, ze steen kleer. We kregen alleen een slokje van een lekkere cocktail. Gewoon. Daarover, nou, er wordt nog één slokje, maar die in. Hoe is hij eigenlijk? Hij smaakt het best. Ja, dat is de ene helft van het duo. Dat is Anne van der Werf. Reinoud, Wijma, probeer eens even. Ja, nee, je krijgt even een slokje. Oké, nou ja, ja, er zit een vitamine in. Ja, hey, McNeder. Je direct beter. Je treden deze 2 uur oorloeren bij ons op. Om het simmergevoel een beetje te jan. We praten aan zo verder. Maar je begint mooi deze stad. Dat is de Omroep Friesland topknaller, heb ik begrepen van Titus. Zit vaak bij je in de list. In de playlist, zeker weten. Ja. Hij is van de Wijma's. Net van mij. Oké, van de Wijma's. Maar dat is hem wel. Als Wijma en Van der Werf. We hebben een primeur. We hebben een primeur. Ja, sure zo. Nou, live in Simmer in Friesland. Nou komt hij. Oké, 1, 2, 3, jou. Snelle krijgt een brede stritten, en dan werd er ook dan weer verlitten. En als ik in een steegje ben, kom ik geregeld kundertje in. Volle bussen, volle treinen, grote parken, lietse pleinen. Simmen zit in liepen feestjes, vogels, katten, hoenen, meesken. Dit is de stad dat ik van hou. Dit is de stad van de brood. Alle kroegen, alle meisken, en meer kist ik net beestje. Met deze ster had alles wat ik wil. In deze stad viel ik mij thuis, ja deze stad die heb bij us. In deze stad spreekt men 2 talen, in stad maakt tig verhalen. Vol mijn leven, vol muziek, in deze stad viel ik mij riek. Lietse kroegen, grote zelen, op deze stad ben ik verrelen. Dit is de stad dat ik van hou. Dit is de stad van de brood. Alle kroegen, alle meisken, en meer kist ik net beestje. Deze stad had alles wat ik wil. Dit is de stad dat ik van houd. Dit is de stad van de brood. Deze stad had alles. Deze stad had alles wat ik wil. Deze stad had een prote kleuren. Deze stad had een soort cultuur. Deze stad is van jij en mij. In deze stad viel ik mij vrij. Dit is de stad dat ik van hou. Dit is de stad van de God. Alle kroegen, alle meisken, en ik is ik net beestje. Deze stad had alles, ja dit is de stad dat ik van hou. Dit is de stad van de brood. Alle kroegen, alle meisken, en ik is ik net beestje. Deze stad had alles, ja deze stad had alles. Deze stad had alles wat ik wil. Ja, mooi hier. Hartstikke mooi. Wijma en Van der Werf, maar haar eerste nummer, Disse Stad. Sion, ja, het weer een hele spannende finish. Joet op de Hegemer, maar Aukje de Hoop die meldde haar bij de nummer 3. Nek on nek light. Aukje. Ja, gele taar, maar het dorpje is er maar. Ik dacht het wordt 1 en 2 draaien. Ja, wij toch niet. Wij lijnen op koers voor 1. Maar ja, het wordt draaien. Maar kijk, gelukkig heb ik mijn broer zijn in de eerste kruisraak vanuit de start. Wij het Joert 1 grote gelukzielerij. En nou, dat bleek ik wel. Dat valt mij de radar ook in het achterveld, maar dit waar. Nou ja, alle winstgiftingen erbij. Dit had net zoveel met te krijgen, maar ik ben wel blij met het plakje. Maar het hik ingewijs kent, maar ja, geluk wie net mij zelf wel in het startnummer zetten van Tredje. Ja, hem dat? Ja, leuk al. Ben je bijgelovig, Douwe? Nee, ik net. Misschien mijn broer, maar dan ben ik aan de achterkant. Ik weet het net. Nee, dat kijk ik. Nee, je kan wel goed uit je start. Je moet dan helemaal die bakboordkant uit. Ja,
We hebben betaald, we wonen de andere kant uit, maar daar weten wat de druk, daar winnen 14 en de jonge Rijn en wij winnen mooi onderin. De jonge Rijn lei 50 meter voor ons en die bedaart het helemaal nergens. En wij, wat winnen we boven, 12? Ja. Treien, maak hem 12, wij treien. En dat is vol verschil te krijgen, hè, gewoon geluk. Dat is geen deugd. Nee, echt niet? Nee. Nou, praat die zelf er net aan onderen. Nee, maar dat is toch zo met dit waar. Zo wij ran wel lekker, dat is vol, en dan blijft het wel. Maar ja, we wonnen maar in West-Winter. Die kan 200 meter verder bij het Gultje Del dan wij. Nou ja. En die kan net heger dan wij uit dat eerste stukje de slag. Maar eerst die zeker heerschap lag echt 4 voorop. Ja, nou, die hel je mooi bij. Ja, net echt in deugd, ja. Gewoon, wij kregen die vlag hier, ja, dan droeg ze erheen. Ja, nou, zei dat met dit waar. Juist een sneeuw, een mooie schilderij. Maar we zijn blij met een strijde plak, ja. Dan het van is aardig beter. Hier gewoon meer in zitten. Daar rond het einde. Zeker hier in nou, ik denk dat Arend Wisse hier in de knip. En wij dan door dat stukje bij de goal waar je op bakboord. Dat weer net het beste stukje hoor. Dus nou, zeker draait hem eronder en wij draaien hem erboven. En hij kan hem eronder uitsnijden. En hij moest nog een keer draaien op Arend Wisse. Nou, dan lijst eronder. En gelukkig weer aan het draaien. Dat ik minder kent, hè? Ik op een finish nog. Ja, maar dit is binnen. Ja, daarom. En maar ik snap wel, ik zou het zeggen van als je de hele tijd denkt van nou, dit wordt hem. En dan krijg je het. Nee, precies. Krijg net. Nee, daar is helemaal gelijk aan. Maar hier ik dacht van, ik zou wel een beetje van dit is klaar, maar wat Geel, ik zei, ja, dan wist ik hoort denk ik wel 200 meter verder. En toen dacht ik al, toen wij bak op de gang, dan moeten we zo snel mogelijk de Verdel, maar het had nooit gekend. We hadden nooit Verdel gekend en dan moest hopen dat hij nog minder krijgt dan als de wel Verdel kist. Maar ja, hij is het jongen, het had nooit gekend. Wie van het is? Wij hebben niks verkeeringen. Nee. Skip is goed, trim weer goed, tuigwissel, vakwissel, strappen vroeger vlak voor de start. Oh, perfect, bemanning perfect. Alle handelingen die we in de groep zijn, als ploeg zijn, winnen goed. Dan moet we dik tevreden worden. Ja, maar ik probeer wel een beetje hier nog boord van, nou ja, je krijgt dat meer, hebben we. Ja, maar daar kunnen wij niks aan doen. Dus ik heb u direct zelf ook naar de bouwrekening. Nee. Leuk wensen. Dankjewel. Aukje daarop, wie dat. Wij gaan weer even naar uw mensen hier in de studio. Uw live muziek, Wijman van de Werf, zij is in Kleer. Ja, hè? Van het nummer. Ja, en wat is dat noemen? Met dat nummer Storm. Take it away, zei ze dan, hè? Komt-ie. Ik ben een tinker, ik ben een master in mijn vak, sjug in het feesten. Ik zit op de feestenbank, ik ben een plant die groeit en altijd bloeit. Maar ik zou leuk is op de grond. Ben een genieter, hoe ik houd zo van mezelf. Van bier drink ik liters, een kopje thee zet ik del. Ik ben een soeplap, ik ben een schat in een roos, de toast die jou te toon. Ik ben de storm, ik heb de roos de wien. Zo bloei ik dicht bij mezelf, want dat is waar ik ben. Ik waait door de tijd, er is van alles wat ik vind. Ik ben de storm, die neemt mijn lessen gids. Ik kan 's nachts net sliepen, donker ben ik zo wen. Geen daar maar op pad, viel mij echt een hele vent. En daar is mijn sliepen, maar ik heb vaak geen zin. Ik zie je nooit in het begin, er is muziek die klinkt. Die helpt mij rest, de dag iedereen, ik vind alles best. Ik heb een soort geduld, oeren en oeren. Let ze mij maar in een sturen, ik ben de storm. Ik heb de roos de wind. Zo bloei ik dicht bij mezelf, want dat is waar ik ben. Ik waait door de tijd, er is van alles wat ik vind. Ik ben de storm, die neemt mijn lessen gids. Ik ben de storm, ik heb de roos de wien. Zo bloei ik dicht bij mezelf, want dat is waar ik ben. Ik waait door de tijd,
Het is van alles wat ik vind. Ik ben de storm die net mijn lessen geeft. Ja, het weer de insturing van Lee het leuk, hè, dit hier. Ja. Stwarm van wij mij van der Werf. Nou, we praten aan even met hem verder roeren. Wat je hem al hier dwars zullen. Deze Simmerik Leuwe Joenek weer een optreden. Die Snits. Ja, had je een beetje spelen in en dan steer je er in de kroeg, hè? Ja, wie net? Ja, waar net? Kom eens al iets in. Nou, het alleen maar gezellig op. Wij gaan naar Gjalt, want Gjalt ook is dus de uitslag, Jan. En van als beginst, het is wel aardig op Twitter, verschijnen heel tijd meer berichten van de skippers zelfs. Hè? De jonge Jasper, die schreeuwt dus nou al op Twitter. Helaas vandaag als 14e gefinished na een erg slechte start als 15e om de eerste boei. Dus ze doggen dat zelf ook al een beetje, hè? Ja. Nou, dat is helemaal naai dat wie vrienden hier nog net zijn, volgens mij. Nee, dat zou kennen, maar goed, dat is natuurlijk wel handig. Natuurlijk, je hebt een groot thuisfront en het aanhang hebben we hier dat natuurlijk ook in de SK's. Die Snits, die we natuurlijk ook altijd een enorm druk aan het Twitter in. Ja, en het is natuurlijk, we gaan eens krijg ik al even een peer natuurlijk van de skippers. Ja, de ene die vindt het prachtig, zulke wedstrijden de oren minder. Maar goed, we gaan natuurlijk de omstandigheden net in de hand, de natuurelement net. En we willen al wel graag wedstrijd zien. Ja, het enige verschil is wel eens, de ene had er eens wat meer voordeel van en de oren, maar het houden ik wel in. Je moest ik wel een beetje zien wat je schilden, Joert. En uiteindelijk, ja, goed, dan had toch de drie broeders van Langwaar, had dat Joert toch nog goed heel mooi dien. En die had ik natuurlijk de hultitel op het vinkertouw zetten om dat plakje elke keer weer op te scoren. En dat had ze Joert heel goed dien. En daardoor Joert als eerste, de drie broeders uit de Gediek. En dan de Wilde Wietse, die als eerste natuurlijk om die boppen wie ze tonnen kwam. Toch een wien, stuwbot erop. Ja, is dat geluk, is dat net geluk, dat zullen we zeker vrij maken. Maar de hong wel een Chesterwolkje, werd de wien op laatst ik de hultijd bij kwam. En dat wie dus dan zeker eerst op het tweede. Dan het dwarp eerste maar. De jonge Jan, uit Watten, ik heel goed nog die zit er de hultijd. Ik net bij Tonnet Viet, de Emanuel, nummer 5. Dan de Sijske broeders Makkem nummer 6. De Frisia Lemmerzoon. De Goede Verwachting uit Sleet 8. En dan de Striedber uit Driels. Die had nummer 9. De Litselits Tony Brundel. Die op nummer 10. De Jongerij Erik Jonker. Die nummer 11. Opzitter Willem Zwagen nummer 12. En even had hij nog een lidsprotestje. Zien Erik Jonker. Maar dat gaan we dadelijk nog eens even jaren. De Ilkje 2. Met Jeroen de Vos op nummer 13. De jonge Jasper. Vrouwtje Meijden op 14. De Raadroek 15. En de Grietje Ulbus. Ja, die kun je het heel nul in je veld naar wegen te bekennen op het 16e plak. Ja, wat is dat dan mooi. En zo'n prachtige zielerij op de Hegemermaar. En al liek zo'n prachtige hutfietswedstrijd in Serhusterveen. Hoe gaat het daar, Koos Wieling? Nou, dat is echt veel werk. Die drie man, die bekende namen Marco Hoekstra, Rick Ottema en Niels Potsen binnen altijd vooruit. En de vastsprong op een achtervolgend trio, want daarbij de wedstrijden, is al dik 4 van het tellen. Joris Blokker, het Wierigerwerf, het Seert van de Schaaf, Drachten en Christophe Haxen, de Duitser die in Assen wint. Daar binnen 3 achtervolgers dus op die kopgroep. En die kopgroep riet al rondenlang op vastsprong. En daarachter het peloton. Ik denk dat een hele grote groep, want ja, 22 man aan de start, dan ga je al wat hier te rieden. Dat de stut van dat hele grote peloton, dat we daar gewoon inhellen. Terug die kopgroep van 3 man. Want zo gaat het hier. En het peloton is dus, ik zou het al eerder versplinteren hier door het hele grote parcours. Maar die 3 man die horen staan. En ik vind het heel opmerkelijk. Maar ja, ze rieden geweldig goed met z'n treien. Ze doen alle 3 het werk. Want dan gaat de ene weer hier op de kolk als eerste door de streek. Dus dat verdelen ze wel aardig. Nou, een hele product kent een volkje. Die zei ze van, ik stap al. Of ze die lek en ze gaan geen reserveziel bij haar. Dat maakt zeker mooi, omdat het mooi waar is. Ach, gaan ze dat maar tussen letten. Ja, een lekker baan. En net naar het ziel stekken kennen. Dan ben je zelf weer koers. Hier komt bij die 3 man weer aan. Marco Hoekstra, Niels Potsen. En ik, de machine Rick Ottema. Die tussen altijd al rondenlang hier op de kolk op vastsprong gaat. Een 4 van het tellen. Dank u wel, Koos Wieling. Dan zullen wij eens even melden waar het Joert dus scootjepool woen had. Ben er al klaar voor? Waar wint Joert die prachtige Simmerie Friesland badhanddoek? Nou, dat is Lieske Bouwhuis van Vegelen-Zoort. Die zit het dichtst bij, of misschien wel heel dol. Hier is alles goed bij de 3 winners. De 1, 2 en 3 Maxese van de zielerij Joert bij de IFK's op de Hegemer. Maar Lieske Bouwhuis van Vegelen-Zoort. Jo krijgen zo'n prachtige Simmer in Friesland handdoek. En Jokin Moon alle jaren mooi de scootje
scootjepool verzels, dan zullen we in Sleet. Simmeryfriesland.nl, daar kun je terug om jouw 1, 2 en 3 terug te gaan voor die scootjepool. Je kunt er even nog nooit denken, maar misschien weet je nou ook al, hij al een top 3 in de holle van morgen. En dan doe je dat gewoon op www.simmeryfriesland.nl als je zo'n mooie handdoek hebt. Hij is prachtig, Roelof, nou? Ja, hij viel ook lekker. Ja. Hey, met Tieten trouwens, ik kreeg even tussenuit West om een fragmentje te knippen uit mijn Simmerhit. Oh ja. En ik twijfel een skofke, ik denk zeker het wan. Dat is heel anders dan die van Juster, maar ik wil eigenlijk ook wel eens een keer winnen. En doet ik hem hier, dan zie ik voort namelijk al in de Simmersfeer. Oh, shit, zo. Wat voor u zijn oudere harkes, dus ik denk dat ik wel goed zit. Maar ik voor u, ja, want het is echt een mooie plaat. Een knijter van een hit, wie? Ja, dat. Ja, ik weet eigenlijk net niet van wat voor hier. Oh. Misschien hier is toen wel dat die hitlist. Zou wat hebben. Ja, zou wat is. Blinder. Nou, ik ben benieuwd. Ik zeg zo niks voor die van mij. Nee, oké, dat jij er was. Azen naar jou van 5. Die meer daarover en ik meer Wijma en Van der Werf. Onthoud. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. De enige echte meubelopruiming. Luxe leren draaien relaxfortuin met uitklapbare voetenbank, bestelbare reag en hollesteun in small, medium en large. Verskate kleuren. Zitten escapeje. Van 1095 voor 694 euro. Bij Woonvoordeel de Vrede op de Jouwer. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor 499 euro. Bij Dalstra Reizen doen we het beste uit de bus. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Kom nu langs bij AWD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke AWD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. De opromming van Lippenwonen is weer een feit. Nou toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaiing, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, matvoet. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Wiersma Tenten en Partyverrier. Het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Sjug op wiersmatenten.nl. En die zet die grote hond erop en jawel, Jer. Webboppen, werpbal op de vast. Ja, dat is Keertsen in Friesland. Waasje 6 augustus, Freulen om joggen oren in Wommels. Dus, wees erbij. Waasje 6 augustus in Wommels. Jog ik op knkb.nl. Bakboord! Voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door AB Vakwerk. De coöperatieve kracht in vakmanschap en drukkerij van der Eems. Omroep Friesland. Het is Jelve Vieven. Nijs uit Binnen- en Boetenland. Goedemiddag. Het is onaanvaardbaar dat er zoveel burgerslachtoffers vallen in de Gaza-strook. Dat schrijft minister Timmermans van Buitenlandse Zaken in een ingezonden brief in NRC Handelsblad. Timmermans geeft toe dat Israël zichzelf mag verdedigen, maar de minister vindt dat de beschietingen van VN-scholen en een ziekenhuis niet kunnen. Hij wil een onafhankelijk onderzoek. De Palestijnse minister van Buitenlandse Zaken wil dat het internationaal strafhof Israël vervolgt voor oorlogsmisdaden. Dat zei hij op een persconferentie in Den Haag. Israel is clear, violation of the international law. They have really committed crimes against humanity and war crimes, especially in Gaza. Israël overtreedt internationale wetten en pleegt misdaden tegen de menselijkheid en oorlogsmisdaden, vooral in Gaza, zegt hij. In het centrum van Den Haag zijn 39 mensen aangehouden bij een demonstratie tegen de Israëlische luchtaanvallen op de Gazastrook.